En zo zien we inderdaad begos aan de grote optocht van Jokes. We zien even aan al de koets komen. En wil de geit uiteraard even naar die koets toe. Ja, de koets van Jokes, daar zit de man op die heel belangrijk is. Dat is de optochtleider. En die man heeft goed de leiding van de optocht. Die zorgt dat het straks door de stad gaat, ook dat er hier in de opgehaald wordt, dat het niet te vlot gaat, dat er gaten ontstaan. Dus al met al is dat een hele belangrijke mens. En daar gaan we heel even naartoe. Want het bijzondere van de mens is dat dit jaar voor de laatste keer duidt. En waarom duidt hij dat voor de laatste keer? De meneer die duidt dat voor de laatste keer optochtbegeleider. Want het volgend jaar... Bas-Jan, voorzitter van de technische commissie. Pas op, wacht hier even met de koets. Ja, dit is een live-uitzending hier, dus er gebeurt van alles. We zitten bijna onder de koets. Maar de vraag was, waarom zit je uit als optochtleider? Ik ben volgend jaar de technische commissie van Jokes Veugel. Dus dan ben ik in Vastelovensdag Bas-Jan. Maar je hebt het er wel goed ondergebracht voor het volgend jaar? Altijd hè. Wordt gewoon netjes opgevolgd. Even terug, wat hebben we te verwachten in de optocht? Nou, dankzij het fijne weer, het prachtige weer, er staat hier een echte mond en toemel op ons te wachten. Dus ja, geniet ervan. Het is pracht en prol. Pracht en prol, Paul. Dus u heet het. En pracht en prol, dat heeft met Vasteloven te maken, dat heeft met optocht te maken, dat heeft met Venlo te maken. En nummer 2 in de optocht, dat zien de vrienden van Jokes. Zij trekken een haan. En ja, dat is natuurlijk het beeld van de Venlose Vasteloven, de Jokes haan. Maar die vrienden, die zijn heel belangrijk in Wiel, want die doen van alles voor de vereniging. Ja, heel veel activiteiten die Jokes gratis aanbiedt aan de bevolking in Venlo. In de Vastelovenstiet. Die werden gefinancierd door de vrienden van Jokes. Zij zien de mensen die herken, een hele goede herk door Venlo en holen overal geld bij elkaar. Voor activiteiten die anders totaal niet mogelijk waren. Onder andere een prachtige eigen hal waar wagens gebouwd kunnen worden, waar die koors gebouwd kunnen worden. En daar zorgen de vrienden allemaal voor. Dus Jokes is er heel erg dankbaar voor. Ja, en ook natuurlijk de disco dance die ze organiseren. Het Noordbrood, de bejaardenzitting, dat soort dingen. Dat zijn enkele voorbeelden. Ja. Ik denk wel een van de jongste Joekskapellen uit Groot Venlo. Zien we hier nu nog voorbij trekken. Joekskapel och nee toch. En dat doen die al voor de 5e keer in de Venlose optocht. Ze beelden uiteraard een Joekskapel uit. Maar het leuke is dat ze niet alleen de kapel bezig hebben. Maar ook een groot stel vrienden hebben uitgenodigd om dit keer mee te lopen met de Venlose Vasteloven. En die vinden dat natuurlijk ook prachtig. Want ze hebben allemaal nieuwe pakken aan. Ja, de Joekskapel zal eigenlijk moeten heten ja toch in plaats van nee toch. Hè? Want het is gewoon hartstikke positief. Joekskapellen hebben een rieke traditie in Venlo. En zien natuurlijk ook een beetje de roeiende rood door de optocht hier. Ze kakelen in feite met de instrumenten. De hele optocht aan elkaar. Die breien die als het ware door de stad hier in een kleurrijke kakofonie van muziek. En dat is natuurlijk toch de verdienste van alle Joekskapellen die we vanmiddag allemaal nog gaan zien in de optocht.
Wat leden een optocht steeds genummerd bij Jokers, dat zijn de vaatsen. Maar die zien er altijd wel genoeg in de Venlose optocht. En hier komen we al meteen de eerste tegen. En Wilde is al bij jou in de buurt. Meneer, kijk eens even, meneer de nachtburgemeester. Nachtburgemeester van Venlo, hè? Nachtburgemeester van Venlo. Ja, maar ik ben eigenlijk nachtburgemeester van de parade, heb ik altijd hier. Ja, we zijn nu op de parade, dus dat kan ook. Ja, maar ik ben nu nachtburgemeester van Gans Venlo weer. Van Gans Venlo, van Groet Venlo. En op welke manier draag je dat doet, gaat je de mensen goed nodig ingevoerd. Ah ja, En iedereen is welkom. ik ga het helemaal niet missen. Heel veel plezier. Nou, dank je. Ja, en de volgende Joekskapel die dient zich alweer aan. Dit is natuurlijk de mootworm. En in het logo van Ur zie je eigenlijk ook wat dat woord betekent. Want als ze het Venlose woord mootworm niet kent, ja, dan heeft ze natuurlijk niks met dat logo. Maar Wil, wat is een mootworm? Ja, de mootworm is gewoon een mol op die Hoog-Holland gezegd. Maar de mootworm die hebben een rieke historie. Ze zitten echt in de binnenstad, in het Wijshoes. En daar zien ze ook zo'n beetje ontstormen geschoten. Als het niet is, dan heb ik het niet goed. Maar in ieder geval door Hoezenzee en zitten daar ook regelmatig de zaken verteld. De mootworm tummeren behoorlijk aan de weg. Gelukkig dan heb je alle andere Joekskapellen. Maar ik denk dat we niet te veel moeten praten. Laten we gewoon luisteren naar de mootworm. Een brandweerwagen, ik zie een brandweermannen en dan hebben we het natuurlijk weer over vuur. Vriendengroep niks te makken, zien we hier in beeld. Al is het vuurke nog zo goed, wij blussen alles goed. En al is die brandweerwagen nog zo klein, blussen vinden ze hartstikke fijn. Maar één ding weet ik zeker, dames en heren, dat ze vandaag niet geblust krijgen. En dat is het prachtig zonnetje wat hier hoog in de hemel steekt. Hey, daar zien we er weer in beeld in een veiligheidsvest. Google Project Glass. Ja, dat kent ze misschien wel, Wil. Dat Google Project, dat ze zo'n glaas op die kop zet en dan gewoon de hele wereld voor die neus is. Helemaal voorbij, helemaal voorbij. We gaan gewoon met elkaar praten in plaats van weer zo'n ding op een bril. Gewoon door het vastelovensvuur. Als moet zijn we wel weer verder. Nou, alleen maar met elkaar praten, zingen en heel veel plezier maken. Niet via een of andere bril, dat doen we dus niet. Wij houden ons door een optocht heer, zeggen ze hier bij nummer 6. Ja, en als ze dat huurt, dan klinkt het alsof ze er moeite mee hebben. Maar als ze het dan zuus, dan weten ze dat houden gewoon slijt op die trumpjes die ze hier allemaal bezig hebben. Ja, de Vogelhut, dat is een vastelovensvereniging en die hoezen boven op de berg. We hebben in Venlo niet zoveel berg natuurlijk, maar we hebben wel de Luiterberg naar boven toe gegeven. Dan kunt u op de Vogelhut doen. En kijk zich 4 kleine Vogelhutmeetjes, dat is Mariekes van de Vogelhut. En de Vogelhut is een vereniging waar de Jokersprins altijd de eerste dag na de hoofdbaan als eerste op bezoek gaat. En het is gewoon een leuke club waar we heel erg blij mee zien. Dat ook die vastelovensvereniging, de Vogelhut, gewoon fijn meegaat in de Venlose optocht. Kiemers wie moet zoeken door. Ze zeggen, hou het op die kisten dat het vasteloven is.
biersten in de optocht, dat vind ik altijd bierstig goed om dat te zien. Wil, ik weet niet wat er aan doen is met ons tijd. Weer werd er een leuke naam voor mijn baby-ijsbeertje. En een leuke naam voor mij? Het baby-ijsbeertje. Dat erachter van alles oedendelen is. We moeten er een naam voor verzinnen. Wat zullen we ervoor kunnen verzinnen? Het kan toch niet Venlo zoals Beerke? Ja, dat moet gewoon beertje worden. Ja. Het ligt te voor de hand eigenlijk. Hè? Moet ik dat even gaan vertellen? Nee, Ja, ik denk dat ik dat maar even moet gaan vertellen. Dan hebben ze in ieder geval vast één tip binnen. Wilde zit vol goede ideeën. En wie simpel kan het zien. Want Kloet liet me niet goed of Knoet, want daar hadden we al. Mag ik wat voor zeggen? Mag ik wat voor zeggen? Wie mag eten? Laat het iets maar weg en neem maar gewoon lekker op zijn Venlo's Beerke. De echte Venlo'se naam. Dat is ook niet werken. Dat is ook zo. Schroef maar lekker door, want het is veel te warm. Als je ze dadelijk ook nog smelten, dat willen we niet hebben. Nou, zijn Venlo's is nog niet gaan schootvurig al, dus, maar dat komt allemaal in orde. Ja, en dan zien we de volgende groep alweer in ons voorbij trekken. Venlo-stadje, wie haalde de vaart er wel in? Nou, dat vind ik een goed idee, want opstoppingen in de optocht, daar hebben we allemaal niks aan. En als ze gewoon lekker in een lekker tempo door de parade kunt gewoon en dan de andere routes kunt volgen wie ze dient, dan vind ik het prima. Maar dit is natuurlijk ook weer een mooie woordspeling, hè? Want de vaart erin haalde, dat heeft natuurlijk ook een hele andere betekenis. Nou, ik moet even goed kijken, maar het gaat ook even ergens anders over. Precies. Het gaat niet alleen over vaart, maar het gaat over welvaart. Daar zitten we te kijken. Zeker, zeker. Wij zijn heel erg blij dat het weer goed gaat met ons. En ook wel met Venlo. En dat willen we hier met iedereen delen. Wij zien aan het hengelen naar alles wat van gold is. Nog niet nog meer hengelen, hoop ik. Hè. Ja, daar zie je wel iets heel leuks hangen wat van gold is. Maar je tot het feit dat de welvaart van Venlo laten zien. En als ik dat zo zie, dan kan Venlo nog jaren vroeg met zoveel welvaart. Het ziet er fantastisch uit, beetjes. Veel plezier. En sowieso Wild, ik ben ze een golden dat ze vandaag weer wel invallen. Dus wat dat betreft hebben we toch alweer gold binnen. Ik barst van de mazzel, dat doet ze wel. Ik zie een paar vutjes in beeld en die vutjes die wuren wat mij betreft nou langzaam ook liefjes. En dan een mooi merfje erbij. Twee prachtige vrouwen in de optocht. Het zien weer vaatsen. En dan ben ik altijd heel benieuwd wat ze ons te vertellen hebben. Hè? En wij kunnen ons dat nog beter gaan vertellen dan ons eigen wiel. Mark en Jos voelen in deze optocht niet mee. Ja, dan moet ik me even heursen. Hallo, wacht. Dan moet ik even heursen naar deze dames toe. Dames, je ziet er ontzettend fleurig uit. En dat komt natuurlijk ook een keer door dat weer. Maar wat wilt je ons allemaal mee gaan delen in de optocht? Wat willen we allemaal meedelen? Ja, Wij komen eigenlijk voor nu, hè. Maar Jos en Mark die zien er niet. Dus dan komen wij maar als dames voor. Ja, Dus, kom eens voor. Ja, kijk, als je dat bordje ervoor had, dan kom je niet voor natuurlijk. Dan kom je meer achter, zeg je dat, kijk. Dan kom je achter. en nee, die golden flessen, hè, daar ga je het. Het gaat om de gouden fles, leg eens uit. Die golden flessen. Ja, ik denk dat ik er niet veel over hoe toe te leggen, of wel? Ja, nee, maar ik weet het wel, maar die mensen thuis weten dat allemaal niet. Niet? Maar jawel. dan moeten ze het altijd vet willen. Je huurt het van deze dame, je weet allemaal precies wat er met deze gouden flessen is. Dus je weet het, toch? Ja. Veel plezier. En die twee mensen die het misschien niet weten. Jos, dat is natuurlijk Jos van Rij. En Mark, dat bedoelen ze Mark van Heijen mee. Die schijnen allebei nog eens niet het gans zo nauw te nemen met de financiële afrekeningen van uw privézaakjes. De buntjes die gedeclareerd zien. Terecht dan wel onterecht. Maar och, zo is het leven, zeggen we dan maar. En dat zit Joekskapel, zo is het leven ook. Of dat zeggen ze eigenlijk niet. Dat laten ze gewoon huren. En dat al jaren. Er zit heel veel muziek in. Nou, dat hoeven ze ons eigenlijk ook niet te vertellen. Want dat huren we ook wel. Joekskapel, zo is het leven.
overal in de winkels meer een teutje, tenzij ze ervoor betaalt. Maar vroeger kreeg ze eigenlijk altijd overal teuten bij. En op een gegeven moment is er een hele stapel van die teuten liggen. En op een gegeven moment gebeurt dat vanzelf al de teuten. Nummer 9 een optocht stamtafel Sint-Omerten. En zij hebben iets met die oude teuten gedaan. Zij hebben er letterlijk pekjes van gemaakt, plukjes van gemaakt. En door mij de cradle-to-cradle gedachte natuurlijk een warm hart toegedragen. Wiel, weet je wat oude fepe is? Ja, een oude veep wordt vroeger een truit genoemd. En vooral een oude truit. Maar ik zie hier heel veel jonge lui, dus het zal niet van toepassing zijn. Moet je gewoon eens wat vragen aan deze kant. Even de, ja. Je ziet toch geen oude teuten? Wij zien ontzettende oude teuten, ja. Wat mooie oude teuten. Wel mooie oude teuten, lekker strak. Wat is de stamtafel Sint-Omerten? Stamtafel Sint-Omerten zien mensen die de kinderen op de Sint-Martinenschool hebben gehad. Of nog hebben. En ja, er is wat bijgekomen, weer wat afgegaan. Dus Zie gewoon een beetje aan hem blijven kletten. we zien aan hem blijven hangen, ja. Hartstikke mooi. Veel plezier. En mocht je een aantal mensen van deze groep herkennen, dan kan dat kloppen. Want 2 van deze dames, de zusjes Teunissen, die staan op de prachtige vastelovensposter van Jokes. En dan zien ze natuurlijk heel groot op dat ze erop staan. Dus als je denkt van, hé, die ken ik, dan klopt het. Ja, het motto bij Jokes dit jaar is kom en sfeer. En ik heb even geteld, er zijn 8 groepen die dit motto letterlijk hebben meegenomen. Waaronder deze, kom en sfeer, kijk eens naar het veugelke. Ja, en als ze zegt, kijk eens naar het veugelke, dan kunnen ze aan 2 dingen denken. Dan kunnen ze denken aan dat liedje wat al jarenlang bekend is. Maar vanaf vroeger moesten ze altijd naar het veugelke kijken van de fotograaf. En ik zie hier ook een echte ouderwetse fotograaf met hoergen hoed op. En nog met zo'n typische doek om zijn camera. Dan zien we echt even terug de tijd in het gewoon. Want die maakt nog van die ouderwetse statiefoto's. Ja, ik zal eigenlijk best wel eens een keer met deze kleine veugeltjes allemaal op het veugeltje. Mag ik, kom eens allemaal bij mij. Kom eens allemaal op, fijn op de foto. Kom even zuur. Kom eens allemaal rondom me heen zuur. En dan doet de meneer een foto maken. Je moet ook kijken naar het veugeltje. Ja, ik ben dan wel een beetje een groter veugelkast. En je ziet een veel mooie veugeltje. Je ziet echt hele mooie veugeltjes. Mooi jongens. Kijk eens naar het veugeltje. Ja, en ik heb altijd al geweten dat Wielen een vogel had. Hij heet er nog altijd op zijn schouw wel bezig. Dus ik kijk regelmatig naar dat veugeltje. Al 11 jaar lang wordt in het Groot Venlose de opsteker uitgebracht, verkocht. Voor €5 kun je die allemaal krijgen. En deze groep die hebben al 11 jaar lang de opsteker een beetje uitvergroot in XXL formaat gemaakt. En dat vonden ze tot het langzaam tijd wordt om die uitvergrote opstekers van de afgelopen 11 jaar dus aan het Venlose publiek te laten zien. Niet alleen hier aan de optocht, maar natuurlijk via Umbrel Venlo ook bij Joch Toes. Dit zien dus de opstekers van de afgelopen 11 jaar. Ook gebracht door vrouwtje Gon, zoontje Stef en degene die het zelf maakt en die zijn de naam verder niet genoemd heeft. Je moet ook eens letten dadelijk op de achterkant. Net zo moeilijk als de voorkant. Hier zien we dat al wat mooier in beeld. Prachtige. Ja, ik heb hier meneer Piet Aers. Meneer Piet Aers is een van de mensen die wat leuke dingen op papier kunnen zetten. Moet ik het zo voorzichtig zeggen, Piet. Wat heeft zich met een opsteker? Ik heb wie de eerste uitkwam, ben ik dit gelijk een XXL gaan maken. En dan heb ik elk jaar... Dat is een groter gemaakt door. Ja, elk jaar ben ik die gaan maken en ik moet dat toch wel een keer laten zien aan de mensen. Nu komt het een beetje beter uit de verre was zo'n klein dingetje. Nee? Dat is een super geluk, Piet. Je ziet het, de mensen lopen gewoon echte kunstenaars. Die lopen door de optocht in Venlo. En ze mogen ook eens een keer geneukt worden en nog mooie creaties laten zien. Piet, fantastisch. Oké, dank je. En dankzij Wiel weten we dus inderdaad ook de naam van degene die maakt. Piet Aert. Heel goed, Wiel.
als al duik naar de Venlo's optocht is gekeken, dan zou je niet zeggen dat deze mensen een jubileum te vieren hebben. Want deze hebben we in de Venlo's optocht nog nooit gezien. Het is Vriendenclub Tietzat. 25 jaar bestaan ze al. En ze hebben altijd alleen maar aan de andere kant van de brug meegelopen. En nu dus voor de allereerste keer vanwege het jubileum hier in Venlo. En wat beelden ze uit? Nou, wil jij dat eens even vragen? Ja, ik zeg wel, die mensen zijn altijd aan de andere kant van de brug geweest. Ik huur dat jij altijd aan de andere kant van de brug zit geweest. En nu met dit weer extra over de brug zijn gekomen. Ik stond op in de kabel, ja, dat kunnen de beste families doen. Nee, maar vertel eens, waarom zit je over de brug gekomen? Eigenlijk nog 25 jaar begreep ik. Ik ga Tietzat doen voor het eerst mee in Venlo. En eerlijk gezegd zien we ook een beetje niet en ook een beetje de weg weet. Dus we hebben wat kaarten bij ons. We hebben eigenlijk, zien we een beetje verloren. Je zit er leuk goed, maar mag ik een tip meegeven? Loop gewoon achter die veur lopen, loop toch gewoon achteraan, dan kom je vanzelf op het intoet. En dan heb je een fantastische optocht. Veel plezier. Dank. Ja, ze hebben ook Tietzat, dus wat dat betreft komt dat ook wel in orde. Als je de actualiteit hebt gevolgd het afgelopen jaar, dan kent je de discussie over de Duitse tol. Moeten we nou wel pieken gaan betalen voor de Duitse autoweek of niet? Nou, dat is de vraag. Daar zien ze het in Duitsland nog niet gaan over eens. Volgens mij, als ik het goed gevolgd heb, is de Bundestag het er wel mee eens, maar de Eerste Kamer in Pruisen nog niet gans. Dus als we een beetje mazzel hebben en de ANWB goed gaat lobbyen, dan hoeven we dat uiteindelijk toch niet te gaan betalen per 1 januari 2016. En deze groep, die heeft er leuk op ingespeeld. Kans gek, heten ze. En die zeggen, Duitse tol is niet tol. Leuk gevonden, maar in Duitsland heeft tol natuurlijk gewoon mout. Maakt verder niks uit. Wat hebben ze uitgebeeld? Ze hebben een wagen gebouwd met daarop een grenspoor. Die geeft natuurlijk de grens aan tussen Nederland en Duitsland. Een eigen deel van de wagen is in Nederlandse stijl gebouwd. Dus u een molen, een meulen moet ik zeggen. Wat koeien op de wagen. En aan de andere kant van de grenspoor, daar zien we de typische Duitse bouwstijl. Natuurlijk een beetje in après-ski. Want dat associëren we nou gauw met Pruisen. Want de helft van de mensen die op dit moment geen vasteloven aan het vieren is, die zitten natuurlijk op de latten. En die staan door ijskoud in de sneeuw. Terwijl wij hier gewoon met 27 graden bij de optocht stonden. En er is zelfs ook een tolhuisje staan daar links bij de grenspool. Dus daar kunnen ze nog ouderwets een stempel op te zetten op die keertjes. Zodat ze een bewijs is dat ze de tol ook echt betaald is. Maar in de moderne versie krijgen we natuurlijk gewoon een sticker weer op de route bij. Wist je nou direct Prinswiel als je zo'n prinsenmuts opzet, of is dat niet altijd geldig? Nou, een muts maakt geen prins. Dus de persoon die onder die muts zit, die maakt de prins. Meneer Van den Oelens, verdwaald. We zijn nu aan het strouwen heen, maar we moeten zo oppassen voor de jeugdjongen de wagen. Dus we moeten het allemaal in gooibanen regelen. Dat is alleen onderhand strouwen heen, die mannen van mij. Rustig aan, alleen op zich strouwen, onderhand, we blijven het. Dat was leuk dat Jokers en de Tigers erin gehuurd hebben om te komen struinen in Venlo. Ja, anders mag het niet, anders mag het niet, anders mag het niet. Maar geweld was toch weer. Onderhand wat te struinen. Kijk ze kijken. Nou, we kijken met z'n allen geen mee naar deze schoenen optocht. En we hebben de volgende Joekskapelle weer te pakken.
In totaal lopen we er 14, nou ze lopen niet allemaal, maar gewoon nog 14 mee in een optocht. Dat zien er heel wat. Ja, en Schot en Schijf is ook een van de Joekskapellen van het eerste oor. Dan moet ik voorstellen, ik stond nog 40 jaar trouwens. Daarvoor waren er gewoon de Hermenide van Vaar en Fortissimo. En nog een paar andere fantastisch mooie gezelschappen. Maar toen kwamen er net zo'n Joekskapellen opzetten. En die overrompelden eigenlijk mensen die worden helemaal gek van muziek. En het leuke daarvan is eigenlijk ook dat heel veel mensen die gewoon heel rustig aan begonnen zijn met een treutje. Uiteindelijk toch gemerkt hebben dat ze muziekmakers zo fijn vinden. Dat ze ook bij verenigingen zijn gegaan, bij andere clubs hebben gevormd. Maar hier hebben Schot en Schijf is een van de Joekskapellen die al zuur ontzettend lang bestaat. En het is natuurlijk heel erg mooi dat zo'n club zuur lang bij elkaar kan blijven. Vooral in deze flitsende tijd van allemaal sociale media. Het moet allemaal vlotter. Maar dit is nou gewoon een fijne Joekskapel die lekker door de stad trekt en ons heel veel plezier schenkt. En dat al 40 jaar lang. En dat al 40 jaar lang. Ach jee, je zal toch als oma maar op een gammele rollator door de stad moeten lopen. Dat zijn natuurlijk de negatieve gevolgen van het zorgloket, wat hier eens flink op de hak wordt genomen. Alle beperkingen van het zorgloket die zien ons middels alle media wel binnengekomen. Want het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gebeurt. Deze groep stikt er een beetje een draak mee. Kijk maar, we hebben hier een loket wat al toe is. Wat altijd toe is. En ze delen formulieren uit, waar ze dus uiteindelijk helemaal nergens voor een aanmaking komt. Dus die indicatieformulieren, die stellen helemaal niks voor. Derdehands kunstgebitten, weer uitgedeeld, of weer uitgebeeld in ieder geval. Kortom, dit geval op een hele hilarische manier weer wat er aan de hand is in Nederland. Wie is toch? Ik weet niet of dat nog kijkt, maar toch een beetje naar boven toe, door de camera. Wilt u eens vertellen wat er niet zo goed is met allemaal die toestanden met de zorg? Ik ga spitsen mee op de benen laten lopen. Ik krijg geen zorg meer. Ik ben al 10 keer aan het loket geweest. Ik kreeg helemaal niks, geen zorg meer. Ik heb een nieuwe hulp nodig. Ben ik al aan de beurt? Is mevrouw al aan de beurt? Altijd. Ik ken het lastig zelf. Ik ken het allemaal zelf. Altijd op sloten momenten. Je moet wel een beetje compassie met die mensen hebben hier. Misschien wie dat schaven, wel een beetje compassie hier. We betalen gewoon wat meer premie en dan komt het helemaal goed met deze meubeltjes hier. Meer betalen is altijd goed. Ik zie er intussen in beeld die je er ook moeilijk mee hebben. Het ene met een stuk verband op de kop. Kom en scheur. Met de scheurkeer door de optocht hier. En intussen al nummer 16 in beeld. We zien hartstikke blauw. Ja, wat moest ze door nog aan toevoegen? Dat spreekt voor zich. Dit is trouwens Kindse Die. Met zijn Kindse Die liet eigenlijk ook weer een vastelandliedje uit de grondslag. Want het is eigenlijk het liedje van Kindse Die. En deze meisjes hebben er van gemaakt, Kindse Die. Alhoewel, er zijn ook hier bij. Maar wat ik straks ook al zei, heel erg leuk dat er toch stukjes van vastelandliedjes gebruikt werden door de optochtdeelnemers om inspiratie op te doen. Voor een idee. En dat is natuurlijk toch ook uit de tekstschrijvers, uit de mensen die de liedjes maken, is dat toch een chapeau. Ja, absoluut. En we komen dat nog een paar keer later in de optocht ook tegen. Ja. Ja, de Bannenvliegers, een van de oudste vasteloversverenigingen van Venlo, waar we heel erg geus op zien. De Bannenvliegers is een stamtafel en kom ik ook ieder jaar met een heel bijzonder idee.
als ik het nou zie in de verte zie, heeft het met de geut te maken. Je kent wat de beruchte geut. Ze heeft dergelijks katten die doet uitgeschreven weer krijgen in de krant. De geut die bij het postkantoor bij het Limburgs Museum. En de wandelvliegers die hebben altijd heel veel in huis om door een leuk idee op los te laten. De wandelvliegers met de geut. Ja, en deze geut loopt dus inderdaad wel. En een leuk uitgebeeld ook. Hè, met die boksen eronder. Deze loopt inderdaad letterlijk. Terwijl die door bij het Limburgs Museum altijd droog staat. Omdat of de pomp kapot is. Of omdat ze verstopt zit. Het is alleen te hopen dat de geut niet overlept. Voordat ze het in zien, dat ze het in het holen. Laat de mos ook eens kijken. Hey, van de zomer heb ik gezegd dat die geur 3 maanden loopt bij het postkantoor. Ik hoorde de krant mee, Sefte heb ik scheiden voor mij schrijven. Ik hoorde staatsomroep. Niks anders heb ik nodig als dit ding voor een beetje te rakelen. Ik rakel ermee. En wat hoor ik nou? De geur weer wat dichtgegooid. Dus je ziet een van de betere reukelaars, begrijp ik. Ah, is dat niet normaal? Reconstructie! Misschien moet, als je nou heel hard doorremt, kun je die van de wandelvliegers inholen. Want die hebben die wandelende geut en die zoeken nog een extra, die zoeken een piepenpoetser. Die hebben ook hard nodig, anders loopt de geut eigenlijk over. Ja, en zo wordt er door Wiel nog eens een oud thema opnieuw weer eens opgereukeld. Een Velderse joekskapel die toch Venlo's vastelovens muziek maakt. Daar hebben we het toch weer over de muziek. Zutjes aan huren wij door joekskapel Nooit Toes. Die gisteren trouwens nog in Kaldekerken in een optocht hebben meegelopen. Vandaag doen ze dat natuurlijk hier in Venlo bij Jokers. En morgen zien ze de Boerenbroelofkapel in Venlo. Kortom, die mannen zien inderdaad, en trouwens vrouwen ook, Nooit Toes. Vinden ze niet erg, want daar zien ze aan gewend. Want dat hebben ze eigenlijk al jaren. Ze komen dus uit velden. En het leuke is, heb ik me laten vertellen, dat een aantal van deze mannen niet alleen kunnen treuten, maar ook kunnen zingen. De rug op die 2 dagen knap geweest. Dat rukt zich niet, dat ik al weg. Kom en sfeer, wij lopen achter. Nummer 19 in een optocht. En dat heeft weer iets met die te maken. 0 en sparkly gezet. Ze lopen voor de 11e keer mee, wat dat betreft een jubileum. Klakskus, cijfers, maar die klakskus lopen niet goed, die lopen natuurlijk achter. En als je goed kijkt, bij de kinderen, die zien een stuk wiezer, want die lopen wel goed. Ze proberen dus mee te komen, maar het lukt niet. Alleen de blagen die de toekomst hebben. De 0 en sparkly. Ja, dat doet me een beetje aan de parkfeesten denken. Ja, de Nodensparkfeesten. Oh, je zit in de Nodensparkfeesten. Ja, dat is hiermee ontstaan. En wat doet je daar? Ja, nou niks meer, want de Nodensparkfeesten zien nooit al bij de Maaspoort. Oh, wat maak je mee nou? Mensen, het volgend jaar, deze kliek, die gaan weer opnieuw het park, het kleinpark hebben we het nou over. Het kleinpark in Nolens, gaat die weer een fantastisch feest van maken. Spreken we nou even? Ja, zeker. Hé, dat hebben we weer gefixt, hè. Spannend job. Nou, en als dat lukt, dan lopen ze weer helemaal op schema. Dan lopen ze ook niet meer achter. Nee.
Het blijft ook leuk om iets met een fotootje te doen. Hè? En dat zien we hier ook weer. Kijk eens naar het veugelke. Weer dat liedje wiel. De beurs op de winkel bedeend met liedjes. Met liedjes. Ja, ook weer een en ook liedje. hier weer komen we op de foto. En ik vind eigenlijk, als ik net bij die groep op de foto ben geweest, vind ik dat ze helemaal ook heel even op de foto moest met dat clubje. Ze hebben namelijk niet van niks het grote bord meegenomen. Dus ik vind... Nee, maar kijk, een veugeltje spreekt de mensen ook goed aan. Met Vasteloven, iedereen heet het, dan wil ze zich inderdaad gelukkig heel anders, ze wil zich veel losser. En wat ik ze dan gelegen aan, de vlucht van hot naar haar, met een hotpad op de stad weer. En als ze dan nog een bepaalde huur gekost, dat ze er van boven zulke kunnen zien, tot dat meegenomen zijn. En dat inspireert toch door de jaren hier altijd heel veel mensen over beugeltjes, blendertjes en te schrijven. En ook goed te beelden in de optocht. Omdat dat nou eenmaal het gevolguur van vrijheid, van we hebben nu even 3 dagen geen baas achter ons aan. We kunnen nu even lekker met gezamenlijk, met ons allemaal Vasteloven vieren. Met de kleedjes en met de grote en met iedereen. En dat geeft het gevoel van dat fladderende beugeltje natuurlijk. En Vriendenclub sinds vorig jaar komt er achteraan met het motto: kom eens vuur, het goede weer staat voor de deur. En dan verzint ze dat waarschijnlijk al ergens in het najaar. En dan blijkt dat inderdaad ook nog goed uit te komen, ook nog het schone weer komt voor de deur. Ze hebben waarschijnlijk een oorzegger bij u in de club zitten, want voor hetzelfde geld had het er met bij goed gevallen. Maar we hebben ontzettend mazzel hier op deze 16 februari. We hebben prachtig weer. En als donderslag bij heldere hemel zien we hier dus nummer 21. Maar dat goede weer, dat moet ook wel voor doen. Het is een hele lange traditie in Venlo dat aan de heilige Sint Clara en de meter broodworst aangeboden wordt. En de heilige Sint Clara brengt die netjes, of de groep, of die mensen die mooi weer aansmeken, brengen dit naar Sint Clara toe. Maar Sint Clara leeft uiteraard niet meer. Maar dat moet ook als ze die meter worst dan naar de arme mens brengt, want dan hebben ze ook de volle aanvloed erbij huur. En daarmee smeekt ze dus goede weer aan. En ongetwijfeld deze groep die dan zit van kom eens voor het goede weer steeds voor de deur, zullen ongetwijfeld een meter broodworst gespendeerd hebben aan de heilige Clara. Dat kan niet anders. Ze zien het Sunker in Hoes. Ze hebben allemaal leuke bordjes bij met halve tekstjes. Ik hoop dat je dat toen zo'n beetje meekrijgt met lezen. Ik probeer er een paar voor te lezen. Emos in het Sunker zetten. Kan ik hier ontdekken. Achter de wolken schijnt de zon. Ja, als ze het woordenboek erbij pakt, dan vindt ze natuurlijk ook heel veel uitdrukkingen en spreekwoorden met het Sunker. Ik zie weer een paar vaatsen in beeld. We hebben hutjes op de kop. Letterlijk en figuurlijk. Weer een mooie woordspeling. En ze hebben ze letterlijk op de kop, maar op de plank zie ik ze ook nog op de kop liggen. En wat is er nou mooier bij een Vasteloven dan een hutje op de kop? Dat mag het duk, hè? En van die vaatsen komen we naar nummer 22, een jubileumsnummer. Al 22 jaar maken we weer ook Joeks en Jen. Dat zijn de Fluas-treuters. Ja, we hebben ook weer een Fluas-Welske, dus we hebben ook weer een liedje wat we vandaag in de koppelen. Maar de intentie van de club van de Fluas-treuters is toch Venlona. Daar zien ze hoe het ontstaan. Iedereen kent natuurlijk het mannenkoor Venlona. Die gaan binnenkort trouwens een fantastische reis maken naar Roemenië, concertreis. Maar de Fluas-treuters zien uit Venlona ontstaan. En ik weet niet of er nog mensen bezig zijn die nou zingen, maar treuten kennen ze in ieder geval. Ja, en dat al 22 jaar lang dus. En dat gaan ze ook vieren ook. Ik weet niet of ze zo'nzelfde grote reis gaan maken als Venlona. Maar ze gaan in ieder geval wat doen. Alleen blijft dat nog heel even een verrassing voor ons allemaal. Wat is er een suiker door? Zit er in een bouwwerk. Maar er wordt weer steeds meer gebouwd in Venlo. Dus ik hoop dat we op het eind van de optocht zien eerst de steen, nou de mensen. Ik hoop dat we op het eind van de optocht een paar dikke opdrachten binnen gehoord heeft. Als het een bouw goed gaat, gaat het ook heel veel andere mensen goed. En het is maar allemaal een beetje positiever. Ja, we zijn hier op de parade voor Hotel Puur.
En tegenover ons wordt een nummer gedraaid. Wie hebben de prins? Wie hebben de prins? En dat sluit natuurlijk aan bij nummer 23 in de optocht. De Nate Raaf, die zijn natuurlijk hartstikke groot. Dat zij dit jaar uit uw clubje de grote Jokersprins hebben. En die zien misschien dan net zo groot als wij van Umbro Venlo, want wij kennen dat natuurlijk ook groter. De Nate Raaf. Moeten we er nog iets van vertellen, Wiel? Ik denk dat de legende al bekend is. Die verzonnen legende overigens van de Nate Raaf op dit stok. Ja, we moeten gewoon eens even met wat mensen gaan praten. Want het motto hebben ze opgegeven, dat is de Golden Humor Cup Toes. En ik neem aan dat het te maken heeft met Tom Toesborg, de Golden Humor binnengeslijpt heeft. En dat niet alleen voor zichzelf, maar ook bij de Nate Raaf. Want het is natuurlijk een club die een hele bijzondere uitstraling heeft. Op een hele bijzondere manier met elkaar omgaat. En we begonnen eens een beetje de kant door te kijken of we er toch nog iets meer informatie over kunnen krijgen. Want het is natuurlijk wel een club die op een iets andere manier omgaat met vastelovend, wat losser. En dat doet ook al uit de meetjes. Ze zien allemaal wat lossere veertjes. We hebben net gezegd, Tom Toesborg heeft de Golden Humor gehaald. Is dat het doel van wat geen uitbeeld? Is dat zo, jongens? Nee. Maar we hebben de prins. Ja, maar ik heb ook de Golden Humor. Ja, dat ook. Dat is niet dubbel op. Dan gaan we dadelijk weer de plot. Soms hoeft ze ook niet alles te weten om goed met een optocht mee te gaan. Hè? Ja, maar we gaan wel even met de prins praten dadelijk. Hè? Absoluut. Nou huren we al 4 weken niks anders dan het ritje van de Nate Raaf. En dan huren we niks. Wat is het ritje van de Nate Raaf? Meneer de Druge Raaf, wie hebben de prins? We hebben de prins inderdaad, dat staat erachter. Maar we hebben onze eigen vriend Jorg ten Tweede meegenomen. Dat staat op de Wouzenbus. De enige echte adjudant. Het is allemaal een beetje tegen met de muts. Nee, ja, dat komt dan in. Ik moet hem terug houden. Dat roep je nog even ook zelf af natuurlijk, een beetje weer te geven. Hey, fijne Barcelona. Ja, de leuke is, ze hebben ook nog iets heel origineels bezig. Ze hebben het Nate Raaf-setlint bezig. Dat verspreidt zich hier nu over de halve parade. Dan zetten ze gewoon de parade mee af. En dan lopen die allemaal in een lange rie neer vanaf. Het Nate Raaf-setlint. Overigens ook goed te koop. Om een eigen plekje te creëren in het Venlosje. Voor de vastelovend terugkeerders ski hadis. Je suis high. Dat behoeft natuurlijk niet heel veel toelichting. We weten allemaal wat verschrikkelijke dingen er gebeurd zijn. Maar gelukkig, de mensen die terugkomen van skiën, die kunnen we rustig weer het land binnenloten. Magie in Venlo, door Kikkersen vanop lees ik hier. En de magie, dat is een tapijt, daar zit immers op. En dat heeft natuurlijk alles te maken met een zwevend tapijt. Het zou natuurlijk prachtig zien als ze die dadelijk op eens een hoer zoekt schoon. Maar ik ben bang dat dat er niet helemaal van komt. Alhoewel hij alweer een etage hoger zit. En het toch een beetje magie is van wie zou je dat nou toch kloor krijgen. Hè? In het mandje. Een zwevende, een springende kikker. Magie van de bovenste plank.
En hier is het Hetje, die maken lekker stukje muziek. Voordat wij goed kunnen wel 24 in de optocht zien. En dat zien de babbeleertjes. Niks lekkerder dan af en toe een lekker babbeleertje tussendoor. Om een beetje de honger te stillen. Maar ja, als babbeleertjes kunnen ze meestal ook lekker proten. Kom eens voor, wij geven de optocht meer kleur. Ja, die snoepjes, die babbeleertjes, die zijn er in alle kleuren te krijgen. En ze hebben er een flink aantal op een lief hangen. Lekkere babbeleertjes. Zeuk. Ik zie een kaartspel bij die mevrouw. Boer zoekt vrouw. Erg leuk verzonnen met een kaartspel. In dit geval is het denk ik vrouw zoekt boer, misschien wel. Zit je een beetje teleurgesteld, mevrouw? Oh, wat wil ze zeggen? Misschien mijn hertje nog klopt. Ik ben helemaal onder de indruk, maar ik ben geen boer. Ja, nee, maar mijn hertje klopt nog steeds, hè. Maar ja, Als ik boer was, dan wist ik het wel. Hè. Misschien kom je er nog een tegen onderweg. Wiel, als ze er einde doorloopt, dan is ze de volgende alweer. Ja, hier hebben we Joep en Theo van het Zoete Huis. En ik weet precies wat je doet. Ik weet het precies. Er waren een reclame voor een bepaald bedrijf in Venlo waar je in figureerde. We waren de hele tijd weg in de net werken weer met ons drieën. En rennen, hè? Rennen keihard, hè, keihard. Dat ging goed nog, maar nu zien we er helemaal klaar mee. En met 4 kunstgenen. 4 kunstgenen hebben we en we rennen niet meer. We willen weer rennen. Kijk je toch weer naar het foutje uit dat je er weer bezig bent. Deze wagen is in 6 weken tijd gebouwd. Het is in de groep, ze noemen zich de Hoerge Giering. En ze doen voor het allereerst mee hier in de Venlose optocht. Een enorme lol die ze hebben, gewoon in hun eigen après-ski-hut. Want dat is het. Als je het zo ziet, zou je denken, het is gewoon een ordinaire zoepkiert. Maar dat is het dus niet, het is een echte après-ski-hut. En Hoerge Giering heeft die dus in 6 weken tijd zelf gebouwd. 2 après-skiën door de Vasteloverteer. Nou, lot gewoon jongens. Even sloggy. Zeldzaam oud Romeins theeglaas gevonden in Venlo. Ja, en dat is misschien wel weer net zo nep als het mikwe. Leuk verzonnen jongens, erg leuk. En nu het tierglaas gaan we naar de volgende vereniging. Wiel, daar kan zich vast en zeker meer over vertellen. Ja, muziek op Venlo was dus ook een van de HAF-korps, noemen we dat. Harmonie van Ver is dat een afkorting van. De HAF-korps die de 10e korps eigenlijk die de basis vormen van de muziek in Venlo. Ze hebben ook de opdracht om bijvoorbeeld Sintermerten en Sinterklaas en al die feesten te verzorgen. En Venlo was dus een van deze verenigingen is nog vrij jong ten opzichte van de andere vereniging.
Maar dat doet best en ze doen dat op een perfecte manier. Presenteren zich ook regelmatig met concerten, drukbezochte concerten. En Valenwasse heeft natuurlijk, vooral met zijn jonge club, een geweldige toekomst. Dus er maar eens met ze een lekker stukje muziek maken, op weer trommen, maar ook met muziekinstrumenten. En hoe schijnt het? Oh nee. Het theater van het leven wiel. Zoem maar bij ons op de bank. Ga er maar eens lekker bij zitten. Ja. Het theater van het leven, dames. Vertel eens in het leven. Geniet van het leven en plak de dag. Kom je ook bij ons op de bank? Mag ik even mee komen doen? Mag ik in mee komen zitten? Oh, dat soort goed. Hey, de chips, papa. Lekker. Ik blijf hier zitten. Nou, dan zien we kwijt de rest van de optocht, ben ik bang. Goede dames, het theater van het leven. Ik kon niet doen, ze maar weg. En zo horen we nog een van de optocht. Hoi. Dan maakt de gediekens maar weer dik. En dan kan Wiel de rest van de optocht blijven genieten van het theater van het leven. Want dat is dan mooier dan door het theater wat te maken. Want is het leven niet één groot theater? Ja, dansend door het leven gewoon. Ja, dat is al jaren een motto van de Metsenclub natuurlijk. De Metseneers die lopen voor de 18e keer mee hier in de Venlose optocht. Ideeën voor dit hadden ze al heel vroeg. Kom en sfeer, rattenvanger met die dansende ratten. De bedoeling van de groep is dat ze al dansen door de stropen gewoon. En dat zien we ook. Ze maken lol en plezier. En het is een prachtige vereniging, die Metseneers. Niet alleen omdat ze heel veel dansjes doen, maar ook omdat ze bijvoorbeeld het schminken, wat ze hier op de snoetjes zuus, dat leren ze gewoon de mensen zelf aan. Daar geven ze cursussen voor. Dus wat dat betreft zorgen ze ervoor dat ze een gezonde vereniging worden. Neven dat organiseren ze door het jaar hier verschillende activiteiten waar iedereen aan mee moet doen. Dus het draait niet alleen met dansen, maar het is gewoon een lekkere samengevul van de Metseneers. En de volgende fase komen alweer in beeld met de overbekende sambabal in de hand. Dit jaar door een grote beerbrouwer wordt meegegeven. Maar wat stelt dit voor, Wiel?
Wil werd het niet. Gewoon niet. Hertepien heet ze. Ah ja, en dat is inderdaad, ze hebben het geweiën van een hert op de kop. En waardoor dat ze dubbelzinnig zeggen, we hebben hertepien. Ik wil nog even een beetje bijkomen van het theater van wild. het Ja. leven. Wil is toch helemaal een bijkomen, ja. Aangeschoten wild, nou wordt het dus duidelijk. En dat is natuurlijk ook de bedoeling, hè. Zonder woord, zonder iets te zeggen, toch aan die publiek duidelijk maken wat ze wil uitbeelden, wat ze wil zeggen in de optocht. Die hebben wel wat lekkers bezig. En wat hebben we weer lekker te pikken bij ons? Ja, lekker hè? Nou, ik heb cupcakes gebakken met peterselie. Denk je dat dat lekker is? Ik weet niet of dat lekker is. Ja, ik heb er niet zo van kijken. Best op gedaan. Ik ga meedoen met Heel Holland Bak. Denk je dat ik een prijs win? Kijk eens. Nou ja, het doet er niet echt vaak goed, maar misschien doen er nog mensen niks op kracht even de week. Maar ik heb nog de hele optocht, hè? Ik ga het proberen. En zo hoorden we weer nog een keer Venlo's met een harde G-proten. En eerste vakjury. Nou, dit duidt me heel erg aan de vastelovensvereniging De Wegers, denk ik. Heb ik dat goed? Ja, ook wel een beetje, ja. Dat kan kloppen. Ik is de vakjury van de optocht. We zijn de vakjury van de Leedjesavond. Welke Leedjesavond? Van de Leedjesavond van Jokers. En waarom is het zo laat? Ja, we lopen een beetje, het loopt niet door, zeg maar. Ik zal ook zeggen, het is een vak apart. Ja, je moet gewoon zeggen, je ziet vroeg, want je ziet natuurlijk de vakjury voor de eerstkomende Leedjesavond die weer plaats gaat vinden in oktober, toch? Ja, zeker, zeker. En dan is het heel goed door de bekwaamheid van de mensen van de Vegers natuurlijk. Ja. Inschrijven, meedoen! Ja, en inmiddels rollen de kienbelkens alweer door de optocht. We zogen ze gisteren in Blierik, ook al als je die uitzending gezien hebt. Wil gisteren wel eens kienen? Ik is skiën? Kienen. Kien, bingo spelen. Nee, kienen, nee, ik denk dat dat nog een paar jaar duurt. Dan jagen ze me echt mee weg met kienen. Nee, is niks voor dik. Daar ben ik een beetje allergisch voor. Vooral met die dumpjes die altijd alle kanten doen vliegen. Ik moet er niet aan denken. Maar de kind zich voorstellen als ze straks in een bejaardenhoes terechtkomt en er is niet heel veel meer te maken. Ja, dat durf je dicht op jongeren, dat weet ik ook wel. Maar stel ik voor, de best bejaard, net als deze mensen. En er is al helemaal veel te maken dat ze dan toch nog maar gewoon lekker gaan skiën. Ja, dat is toch ook zo. Mensen moeten gewoon doen wat ze leuk vinden. Als mensen kino leuk vinden, moeten ze gewoon fijn kiezen. Als ze er lol en plezier aan hebben, maar toch heet het toch hem. Iedereen in hun eigen smaak. Maar ze moeten gewoon net doen wat ze zelf leuk vinden. Is dat kiezen, dan moet ze kiezen. De Golden Earring beeldt dat heel goed. Het zijn allemaal jongens en meisjes met linkse hand. Maar ze hebben er toch ieder jaar weer de schouders onder gezet. En ook dit jaar weer om een mooie wagen te bouwen. En dat kan wel eens diep in de nacht gebeuren. Hier ze dan zodanig tevreden zien dat ze de wagen mee kunnen nemen in de optocht. Bedankt jongens dat je dat ook dit jaar weer hebt gedaan. En als er inderdaad allemaal mensen in de club is die nou niet een hamer aanzuur kunnen wiezen, dan is het toch knap dat ze zoiets voor elkaar kiezen. Hij wordt iets omgeroepen, alleen kunnen wij het nog niet verstaan, omdat wij nog de vastelovensmuziek van de Burgerwagen huren. Maar langzaam maar zeker komen de klanken van de luidspreker op ons af. We moeten gewoon wat harder praten. Dat is in dit jaar 38 mooie wagens gebouwd. Zonder of indraaien kunnen we het allemaal niet voormaken. Inmiddels zien we erachter dat deze meneer gewoon aan het collecteren was voor de optochthal. De optochthal, ja, dat is hard duurder. Want er bouwen toch heel wat verenigingen en die hebben behoorlijk wat stoorkosten in de joh. Met die allemaal. Maar inmiddels zien we bij nummer 30 aangeland viel. We geven een optocht kleur. Het is een groep Chen Kaartgelach.
En kijk eens wat een prachtige kleuren hij over de parade trekken. Kom en sfeer, wij geven de optokleur. Hij zei het ook nog een keer. Mooi, mooi, mooi. Ja, zwaai maar een keer. Kom maar. Dan komt ze op televisie, jong. En op de klanken van de tsunami labiel nog een paar snoepjes. En Venlo niet, dus wij nemen er een. Ja, snoepjes. Meneer, je hebt volgens mij al hier wat snoepjes op, hè? Ja, hè. Die sloeken die gaan goed, hè. Maar waarom mag er een Tegelen wel met snoep gegooid worden en een Venlo niet? Dat vragen heel veel mensen zich af. Ja, dat vragen wij zo ook af. Dus daarom moeten we dit soort toch een beetje onder de aandacht brengen, hè. We kunnen wel antwoord op de vraag krijgen natuurlijk. Ja, dat hoop ik. Ik zal nog de opdracht Ruud even spreken, kijken wat hij zegt. Als je nou flink doorstapt, heb je dan weer natuurlijk weer een paar kilo's eraf om van die snoepjes erin te groeien. Ja, die kilo's eraf, dat kan met mij wel goed komen. Ja, we zullen inderdaad hier in Venlo zonder al de zeutigheid moeten doen. Ik huur en zie alles, zit deze meneer. We hebben nu op het Nedinskoplein. Ik zie de wereld draait door. Alles hield hem in de gaten. Dat ik kijk echt zo of het ding van bij zichzelf, dat heb ik toch minder knappen daar vandaag, hè? Nou, dat is de AIVD volgens mij. Alles in de gaten, hè. Niks heel meer geheim. Overal zien ze bij. Ja, toch moet ze er maar oppassen, want een spiegel lukt nooit, hè. Die lukt nooit. Joekskapel niet om aan te huren, beter bekend onder de Venlose mensen als Nuad. Prachtige Joekskapel met ook een prachtige traditie, het routegetoet. Dat gaat ook wel plaatsvinden, Wiel. Ja, het routegetoet is een paar jaar op de Stijnstroot gebeurd. Maar dat wordt zo druk dat ja, die mensen die blozen geweldig mooi. En daar kwamen er steeds maar meer mensen bij. Maar ja, de Stijnstroot is vrij smal. En nu hebben ze gekozen voor het stadhuis. In overleg met het gemeentebestuur mogen ze het stadhuis gebruiken. Ja, dat wordt natuurlijk iets heel bijzonders. Want het stadhuis is al bijzonder. Nedermaandenhuur is bijzonder. De muziek is bijzonder. En de Venlose vasteland is bijzonder. En die combinatie bij elkaar, dat wordt natuurlijk een grandioos feest voor het stadhuis. Allemaal naartoe gaan. En wanneer kent je er dat is dinsdagavond om 7:11. Dan vindt inderdaad de 4e editie van dit evenement plaats. Ja, ik ga ook bij Joekskapelle hebben ze ook kinderen erbij en die mogen zelfs het bordje dragen. En dan hebben de dames erbij, die geven er nog meer kleur aan. Die geven er nog eens een keer een extra cachet aan door een tamboerijn te gebruiken. Ja, dan moet ze heel hard houden, wil ze over de muziek heen te komen. Maar het valt allemaal aan bij een complete Joekskapel. Kinderen, vrouwen erbij en natuurlijk fantastische muziek. Hartstikke mooi. Aan te huren. En als je er dinsdag bij wilt zien, dan kan ik ook vast vertellen dat ze ook wat bekende namen door hebben. Ik zal er gaan doen, maar het is zeker de moeite waard.
hier bij de nateraaf aanwezig zien, denk ik. Ik zie hier door een eigen nateraaf bezig. Je suis giraaf. Leuk gevonden, mevrouw. De pimpeliers. Daar komen ze aan. Met allemaal tekstjes die niet helemaal afzien. En dat heeft ermee te maken dat ze, ja, het is een beetje laat begost misschien wel zien. En ze passen het maar door gewoon een mouw aan. Ze lopen mee als kleiermakers door de optocht hier. En ze hebben allerlei materiaal bezig om er een mouw aan te passen. Maar wij willen ook gewoon eens een keer huren. Wij zien hoe de pimpeliers. Nou, deze man heeft de ideale moord. Dat heb ik al lang gezien. Maar die man en ook die mensen die achter dat schermpje zitten willen geen weten. Wij zien hoe de pimpeliers. Ik bestond al 11 jaar, maar leg eens even uit. Nou, wij zien een kwantengroep jongen. Die ontstaan uit een paar vriendengroepen vanuit de hockeyclub. En ja. En je zult dit jaar de prins leveren. En die hebben tegenwoordig een hoofdkoning. Die slijt alles. En die zult dit jaar de prins leveren, heb ik gehuurd. Wat is ze? Je zult de prins leveren. Ja, niet dit jaar, maar ik denk wel het komend jaar. Dat gaat dan wel gebeuren. Ik vind dat helemaal goed. Je kunt ook gewoon wachten tot 33 jaar, hè? Ja, makkelijk. We staan nu 11 jaar. We wachten tot 33. Ik vind het een goede deal. Maar de hoofdkoning? Ja, ze hebben nu een prins van wel een hoofdkoning. En dat zit al genoeg natuurlijk, hè. Als ze het logo al bekijkt, dan weten ze genoeg de pimpeliers. En het woord zelf zit het natuurlijk ook al. Veel jongens in de optocht. Hartstikke leuk, jongens. Dit is ook leuk. Wat is het meervoud van pauze? Pauze. We zien hier 3. Pauze. En die haalden even pauze. Hier waren hier, moet ik zeggen, mag ik ook vragen van welke orde dat je ziet? Nou, we zien de paus van het Vaticaan. Nee, de paus is ook een orde. Nee, dat is een goede vraag. Mag ik ook vragen uit welke orde dat de paus komt? Sorry, we hebben even pauze op dit moment. We willen wel hier weten welke orde dat hier. Van de wanorde. Je ziet van de wanorde. Nou, gezegend. Je ziet gezegend en het is een gezegende optocht. Ik hoef dan niet voor straf een paar rozenkransen te bijen of zo, hè? En een rozenkrans, wees goed Mariaatjes. Ik wil een beetje doorpauzeren, maar je moet wel ook een beetje uitschuiven, want anders kun je dadelijk steeds meer korte pauzes. Hier veel gaat in de pauze. We hadden steeds meer korte pauzes. En dat was weer een goddelijk gesprek van Wil. Kom eens vuur. Neutjesrang in de optocht. En dit is op het motto van dit jaar. Het motto moet heel veel optochtdeelnemers inspireren. En laat eens kijken wat je er op de dag hebt. Hey. De heren van Neutjesrang had ze natuurlijk al gezien. Altijd wel weer met een origineel idee. Komt met vuur en dan met 2 man. Maar je ziet eigenlijk normaal met 3. Maar de derde is skiën. Nee. Ook het is skiën. Moet je dat niet zeggen? Neutjes 2 dus. Nee, de eerste met de spaarkast vandoor wil. De penningmeester is er tussendoor. Ja. We gaan een van de jaarvergaderingen. Oh, een klein theatertje, hè? Ja. Terwijl ik nog een heel klein beetje bedwelmd ben van de wierook van de pauze, kan ik ook nog melden dat we hier de cockpit zien. Ja, de cockpit. Prachtig om dit soort dingen weer te verzinnen, hè. Dan kan ik me zo voorstellen dat ze denkt, ja, wat zullen we dit jaar weer eens doen? En dan mag ze er dit van. Leuk! De cockpit. Ja! En die is weer wakker. En dit is ook nog een hele bekende kok. Alhoewel, hij staat niet meer achter de ketel. Philippe is er bij uitgescheiden dit jaar. Met zijn prachtige zaak op de parade. En geeft vandaag fijn velo in de optocht bij. Philippe. En intussen zien we nummer 33. Een jubilerende vereniging. De Fiemeleers. Kiek en Zee. Door de vastelovend vliegen wij. Ja, als ze namelijk het woord Fiemeleer uitspreekt als Fiemel eer, dan kan ze zich voorstellen dat dat iets met vleegtuigen te maken heeft. De Pekskes zien natuurlijk een eigen beheer gemaakt. Dan beginnen ze al direct naar de zomer mee, de Fiemeleers.
En dat geldt eigenlijk ook voor de wagenbouwers. Die bouwen trouwens ook in die grote optochthal waar we het zojuist over hadden. En op de wagen hebben ze 12 vliegtuigen en die bewegen allemaal. Die maken een ronkend geluid, uiteraard wie dat vliegtuigen betaamt. Hier ziet je ze prachtig in beeld. Kijk eens naar die mooie creaties. Ook hier is weer gewerkt aan details. Hier is ook weer het motto. Die werken over en over om dit soort dingen voor elkaar te krijgen. De Fiemeliers deelden boardingpassen uit, want je kunt als Venlose mensen even de kant gewoon meevliegen met Fiemel Air. Door de Vastelovend vliegen ze dus al 33 jaar, opgericht in 1982 dus als een vriendenclub van Blierkse en Bokense jongens en meisjes. Maar tegenwoordig zien er ook heel veel uit Holblierik bij. En op de wagen, zo meteen, kunnen we zien dat er een hele grote foto is te zien van Groot Venlo. Dat is een doek dat speciaal gemaakt is voor op de wagen. En het zou heel mooi zien als ons cameramensen dat nog even in beeld kunnen brengen. En ik moet trouwens Marion nog heel even bedanken, want Marion van de Fiemeliers, die heeft ik vanmorgen nog even een mooi merkje gegeven. Dankjewel daarvoor, Marion. Wij willen vliegen met Fiemel Air. Begin met 0011, zodat je ook kunt onderdompelen in de Vastelovens toeval. Je wensen op een behalve vlucht door de Vastelovens. Vastelovens samen. Nou, ik heb de boardingpas weer binnen. Maar ik hoor dat het vliegtuig inmiddels al vertrokken is. Misschien kunnen we bij de volgende mee, want die vertrekken over 11 minuten weer, zie ik. Dus dan kunnen we gewoon weer mee vliegen. Hier ziet je inderdaad die foto van Groot Venlo. Voor alle Vastelovens vliegers die wij willen vliegen met Fiemel Air. Begin van 0011, zodat je ook kunt onderdompelen in de Vastelovens toeval. Die wensen op een behalve vlucht door de Vastelovens. Vastelovens samen. Kijk eens wie die dan lekker liggen hier. Heerlijk hè, als als kinderen zo de optocht meekent. Hoe steekt te lopen? En achter ik lopen gewoon een stelletje hippies. De hippies uit Venlo. Met hele bekende teunten bezig. Dat is een mooie parodie op die andere uit Venlo. Ja, even knuffelen, goed zo.
is goed. Oké. Ook in de volgende heren, Stampe. En de ganse bonte stoetsen, die komen rechtstreeks uit de jaren 60, 2015 binnen. De hippies uit Venlo zijn op zoek naar een winkel waar ze veel spulletjes kunnen gaan kopen. Ze hebben het idee van, nou misschien kunt hij wel aan de overkant van de Maas liggen, op dat kazerneterrein, dat er een hele grote winkel komt. Het is al een paar keer gezegd dat er misschien iets komt op dat gebied. En daar wachten ze eigenlijk op, die hippies. En de overbekende turten die ze in de hand hebben, die hebben ze ook al aangepast. Kijk eens, ze hebben zelfs turten, zeggen ze. Ja, dat is zuur zelfs, dat in een tijd van de hippies, toen begon net hier op de Gelderse Poort, begon het Duitse ook te ontwikkelen. Er kwamen dus winkels die zich helemaal op het Duitse continent gingen richten. En dat waren in de hippie tijd, dus die combinatie die is goed gevonden. En op de klanken van I Wanna Be a Hippie gaan ze als swingend de Venlose optocht door. Let ook weer op de tekst die de mensen op de rug hebben. Gratis knoevels, deze keer al. En ze hebben ook turten. LSD, dat staat even leefde samen delen. Dat is toch mooi, hè? We zijn fantastisch. Knuffelen ze mee. Nou, misschien vinden ze hem uiteindelijk wel aan het einde van de optocht. Want als ze dan heel even over de Maas kijken, dan zien ze het kazerneterrein vanzelf al liggen. De sponsorenloop, daar zien ze geld voor in de inzameling. Ze hebben sponsoren aan de oren. Maar ze zien ook niet echt SpongeBob, maar gewoon sponsoren. En als ze dat anders uitspreekt, dan kiezen ze sponsoren. Leuk gevonden, jongens. En dan kunnen ze verliezen dat het vandaag niet regent, want anders waren die sponsoren nog behoorlijk smoor geboren ook. De kwas zien we hier in beeld en ze voorspellen ons van allerlei dingen. Dus ik zie woordzegsters, die willen natuurlijk onder eure zwevende Oosterse hemeltjes geer vertellen wat je hier wilt huren. Het wordt uitgedragen door de dames met een glanzende Oosterse jesjes in de sfeer natuurlijk, die we allemaal kennen van Duizend en Eine Nacht. De heren in deze club, die zien we in een sultan verkleed. En de grandeur die wordt bezegeld met een grote tulband. 56 personen door de optocht hier. Ja, ik was een vereniging uit Venlo-Zuid, of Zuid, wie men ook wel zegt. Een vastelovensvereniging die ontzettend floreert. Ook heel erg mooi dat ze ook in de optocht op maandag meegaan. Ze zien eigenlijk vaste klant en dat is natuurlijk fantastisch. Mooi dat ze ook in de optocht van Jokers zich op deze manier presenteren. Want een optocht is natuurlijk voor gans Venlo en ook voor mensen buiten Venlo. Dit is voor iedereen. Maar het is wel heel erg fijn dat de kwas ook weer dit jaar het best heeft gedaan. Vanuit het zuur van onze stad hier naar het centrum te komen en de mensen op te fleuren en kijken wie het welke rolt, wie voorspellen gold. En de gold, dat hebben ze al. Maar ja, wie of dat het belk ook rolt, kijken naar de Venlose optocht is natuurlijk al gold. En het leuke is, ze hebben ook altijd een interactie met het publiek. Ik zie een kwestje, dat heeft natuurlijk alles met de kwas te maken. En de mensen krijgen ook allemaal een beetje gold, waarschijnlijk op de neus of op de wenkjes. Dus als ze niet doet kijkt, zit ze daar al helemaal onder het gold. Ja, het zien kwasten, het zien kwestjes en het zien pinseltjes. En dan gaat het van groot naar klein.
Kijk eens wat leuk weer, hè. Ik vind er een bal aan. Die kost zo in de stad komt zo'n als standbeeld, hè. Als levend standbeeld. Die ziet ze af en toe wel eens staan. In de lompstroom of in de vleistroom. Dan gewoon die er gewoon een ganse dag staan. Doe het stil. Maar hier vindt er een bal aan. Maar ik vind hem wel leuk. De extreem rechtse Joekskapel, die blozen alles om. En inderdaad, ze hebben al door voor de kiekers links. En wie zien de kiekers hier? Ze lopen extreem links voor ons, maar zelf lopen ze extreem rechts. En gemiddeld lopen ze dus dan toch weer gewoon in het midden. Van waar die linkse gedachten genoeg? Ja, dus die zijn een beetje extreem, hè. Maar we houden wel van blozen. En ik is wel lekker blozen, dus dat is, we zien er wel blij mee dat dat eindelijk is. Goed, heel in Venlo. Ik ben vast twee kanten van de optocht gewoon nu. We zien ook soms extreem links, maar dat even zeggen. De kan wel is extreem links, maar de is dan weer extreem rechts, dus we zijn heel flexibel. We gaan de gouden middenweg zoeken tussen links en rechts. Want we hebben hier twee mensen die zien precies het tegenovergestelde. Die slaan wel ergens op, maar het slijt helemaal nergens op. Nou, dit is een prestatie. Dit is een prestatie om ergens op te slaan en toch nergens op te slaan. Ja, we slaan echt helemaal nergens op. Niet te geloven. Hij slijt nog een beetje ergens op, maar ik slaan echt helemaal nergens op. Kom eens even mee kijken, want we hebben hier immers dit is een velgebied. Was die een vel? Wat is het? Sorry, ik zal even omdraaien, dat kan niet ook. Was die een vel? Het is weg. Ben ik gisteravond verloren op de Joekskapellenparade. Nee, dat is ook wat langer in de zon gezeten. Misschien is die een trom wel voor veld. Maar ik ben voor veld de trom mee. Dank je. Ja, en dan gaan we nu weer nog een echte trom toe. En die komt zeker voorbij bij Joekskapel Flabbedeus. En de vrienden ervan, die hebben zich verenigd, nummer 37 en 38, eigenlijk samen. En de kinderen ze met recht de Prinsenkapel noemen, want ze hebben nogal wat prinsen in hun gezelschap. Wat dacht je bijvoorbeeld van Prins Quinn van basisschool de Harlekijn? Prins Lei van de Titus Brandsma basisschool. Had je dan Bram van Scouting Baden-Powell of Baden-Powell. En Rick, die staat er goed op dit jaar, die hadden een dubbele titel. Rick is prins van het G-voetbalteam van de Venlose Boys en prins van het roeien kruisbal. En vandaag loopt Rick Groes mee in een optocht met zijn eigen dikke trom. Daar is ze weer. Mooie stickers van Joekskapel, Flabbedeus op heeft gekregen. Nou, we zien er vast over, ik in ieder geval niet meer kapot. Hartstikke leuk toch? En achter de vriendengroep dus de echte Joekskapel. We hebben er wel over muzikanten, maar dit zijn toekomstige muzikanten. Mogen we even mee luisteren? Toen eens lekker trommen. Goed zo. Kijk eens toch. Kijk eens wat ik nog mooi doe. Kijk eens toch. Ja, dan wil ik dat dan nog één noemen. Dat is geen goed. Het kan veel harder. Het kan veel harder. Terwijl Wiel zich met de kindjes bezighoudt als echte grootvader. We hebben ook nog Funster meelopen bij die kinderen, Wiel. Ja, en die heeft met zijn klas van de Willebroder School het jeugd JVLK gewonnen. Als ze zo'n jeugd achter de hand hebt, dan kunnen de Joekskapellen alleen maar groeien en vloeien. Kijk eens wie mooi. Daar zou ze bijna honger van krijgen als ze dit zien. Een goed stuk spek. Momentsvuur, wij zorgen voor een spektakel. Met een grote spekhengel. De spektakel dus. Hengelen ze de spek boven de mensen even de kant. Zodanig dat ze hem net niet te pakken krijgen. En ook voor mensen even de kant liggen me prachtig om deze optocht weer te bewonderen. De grote optocht van Jokers, iedere maandag
trekte hij iedere vastelovensmaandag door de straten van Venlo. Wat hebben we hier dan voor een prins? En een prins met twee hele opmerkelijke adjudanten, kalifaatse. Ja, de Nateraaf heeft wel wat losgemaakt. Hè. We allemaal nieuwe club die allemaal de prins claimen voor het volgend jaar. Hè. Dat kan nog een hele mooie tour weer voor volgens Joekjes de 11e. En met de nieuwe hoerigheid ook kiezen uit allemaal die nieuwe club die ontstaan. En wat mensen wie dat kijken met prinsen gooien, voordat je wil. Ja, dat is toch wie meer wie leuker toch? Ja, zeker. Mooie belunkjes in de optocht. Een aantal mensen die iets met geld op de kop hebben. Ik zie briefjes van 100. Een samensmelting van 4 vriendengroepen uit Blierik, Venlo, Grubbenvos en Bolo. Ze lopen voor de 7e keer mee in de optocht. Zowel gisteren in Blierik als nu in Venlo. Gemiddeld zo'n 24 jaar oud. En neven dat ze hier optocht lopen doen ze nog een hele hoop andere dingen. Ik had het al een keer gemeld. Dit zien de mensen van de 11e man. Wat beelden ze in de hoed? Nou, ze hebben een geldboom bezig. En het is zo dat de geldboom die gaat over dat nieuwe kantoor wat er aan de brug gebouwd wordt. Er schiet nogal wat commentaar op te zien. Dat grote stadskantoor wat er gebouwd wordt. Heel veel mensen die er neven komen, die hebben er op een of andere manier iets tegen. Ja, we het pleitje van de buitenkant helemaal groen. Het is helemaal begroeid. Het wordt uniek. Er komen mensen vanuit de hele wereld komen al kijken naar ons nieuwe stadskantoor. Laten we er ook goed het beurt op zien. Ja. Dit wordt een fantastisch gebouw. Er is heel veel over nagedacht wie dat gebouw moet spelen. En er komen heel veel mensen uit heel Nederland op aan. Dat kan Venlo alleen maar goed doen. En juist het groene, dat wilden ze goed, heel goed. We laten ons ook verrassen wie dat er straks goed gaat zien. Maar ja, het belooft heel veel. We zien een heel kleine impressie in beeld, want dat gebouw is al mooi met groen bekleed. Dus in zoverre zien ze er ook wel de positieve kant van in. Hè? Ja, we moeten alleen wel lange mensen zoeken die met een bloemengieter dat allemaal water kunnen gaan geven. Dat is goed op het dak doen en dan... dat gaat ook nog boven de onder. Goed op het dak laten trappelen. Dan gaan ze nou laten siepelen. Ja, heel technisch ben ik verder niet, maar daar ken ik me wel iets van voorstellen. Ik moet met de technische commissie gaan, die is technisch. En daarom hebben we besloten dat dit jaar de belasting weer van 20% omhoog krijgt. Wat doen we het van? Kijk, daar hebben we weer zo'n mooie naald, hè Wil? Ze doen het gewoon van de geldboom. Daar plakken ze gewoon van. En dan is geld geen probleem. En iedere Venlose burger, dus zijn natuurlijk eigenlijk een anders geldboom. Want het is pek de Venlose kas wel, met al die belastingen die er komen. Rijkdom bestaat ook niet alleen uit geld. Hè. Dit is ook allemaal rijkdom, die maar in de geer. Zien wie ze weer wil. Hadden we straks al grote opstekers in de optocht. Ze hebben er geen, maar ze hebben een opvlieger. Ja, ook mensen krijgen opvliegers en dat kunnen de beste families voor. Maar om er nou mee over de straat te gaan lopen, dames, er zijn veel mensen die krijgen opvliegers, maar door toch zuur mee over de straat te gaan lopen. Het is verschrikkelijk. Ik haal het niet meer. Ik haal het niet meer. Maar wat wil ze niet meer? Oh, wacht even. Oh, ik haal... We hadden alles aanhalen, hè? Ik haal het niet meer. Dikje op deze manier wel het te halen van het op. Ik haal het niet meer. Ik haal het niet meer. Ja, maar nog lekker zoet water haalt nog niet meer. Mijn vlieger. Mijn opvlieger. Ik heb het me goed. Oh, dat is nog lang. Mevrouw komt er dus gewoon niet meer uit. Of dat ook met opvliegers te maken heeft, dat weet ik niet. Wel met een goede vlieger. Dan komt ze er niet meer uit. Nou Wilde, laat die mevrouw verder ook maar even met rust, want die had het al moeilijk staat. We zien hier de nieuwste 3D-bril. Goed gevonden, want ik zie inderdaad 3D's. Maar of ze er echt wat door zuus, ik weet het niet.
Oh, wat ziet ze er mooi uit, meetje. Prachtig. Is geel biedig. Dat is echt een verwend nestig, hè? Ja, wie stik kijkt, kan ik me geen wel wat meer voorstellen, joh. Ik ben echt een verwend mes. Ja, hoe heb dat door? Ja, ik heb geld wie water. Ik veeg er gewoon de kont bij af. Zo, flats, weg, denk me helemaal niks. Echt niet. En dig ook? Is zich ook zoveel pieken? Ach, pieken zat. Ik heb dollars, euro's, alles. Ja, alles. ze zeggen wel eens wie meer pieken, wie langer het gezicht, klopt hè? Nou, hè, als lichaamstaal zit ook al dicht zat. Nummer 40. De Flodderkast. Die hebben zich bijeengegroeid met nummer 41. Joekskapel 3 dag Ja, de Flodderkast die hebben eure spakers hangen bij de Dossen gegaan. Ze gaan voor de 16e keer mee in de Venlose optocht. En dit jaar dus met Joekskapel 3 dag vanwege 11-jarig bestaan. Hebben ze er ook direct wat muziek bij. Wij voelen ons riek met neus voor sfeer en muziek. Ook weer mooi verkleed. En de Joekskapel die erachteraan komt, die moet zich dit jaar misschien wel predicaat hofleverancier van prins en adjudant te dragen. Want ze hebben er behoorlijk wat in het midden zitten. En natuurlijk het jubileum. En vanwege dat jubileum hebben ze eure Joekswagen eens gans onder hand genomen. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd in een prachtige versieringen. Dat zullen we dadelijk ook nog iets meer van dichterbij zien. Wat hier ook alweer duidelijk is, dat schminken zo'n enorme bijdrage gaat leveren, steeds meer in het kleurrijke van de optocht. Vooral bij kinderen, dat spreekt geweldig. En bij de groep die we nu voorbij zien komen, Joekspel 3 dag is ook weer heel erg duidelijk wie belangrijk dat de schmink ook helemaal aangepast aan de kledij. Wie dat toch een enorme bijdrage geeft aan het totale beeld. Maakt het echt uit. Dat zag ze trouwens ook op de blauwneuzenzitting. Steeds meer mensen met hele creatieve ideeën wat dat betreft. Gaan we de goede kant uit. Mensen steken elkaar op de een of andere manier toch aan in creativiteit en willen toch wel weer iets leuker hebben als de anderen. En dat resulteert toch in een steeds bontere, steeds kleurrijkere optocht en Vastelovensdag. En door is er weer prachtige wagen in beeld van de Joekskapel. Terwijl ze de lekkere Schotse ruit weer laten klinken door de Venlose straten.
Ik zie weer een paar vaatsen in beeld, maar dat klopt ook wel, want de nummering hapert even. En dat betekent dat op deze plek in de optocht bij Jokers gewoon de vaatsen kunnen. We zien de nachtburgemeester. De dag is vol, dus wie leven de nacht? Ja, Rotterdam is al heel lang een hele bekende nachtburgemeester. Dat is Jules Deelder, hè? Maar in Venlo het dus ook Wiel. Ja, we hebben hem al gehad. Hè. Wij zullen een keer de iemand beneden aan het redden. Die wil echt zich promoten om toch de burgemeester te gaan weer. Ja. Ja, en ook deze mevrouw laat weer heel even zien wat ze goed beeld, hè. Ook weer onder de comments voor Tinder Live. Dat is toch wat anders dan Omroep Venlo. Is het leuk of is het goed? Ja, dat is heel leuk, mevrouw. Achter hebben we de geiten. De kleine geit en de groene geit. Het gaat mis. Het gaat goed. De familie Lensen. Het thema geit hebben ze ingebroek om er allerlei variaties op te maken. Hier hebben we natigheid te pakken. Maar wel hele gezonde natigheid, denk ik. Lekker jongens. Maar het gaat eigenlijk nergens over. En helemaal geen last van dat beruchte geitenvirus, hè, wat allemaal overal is geweest. Hey, maar Wiel, als we dat toch weer over die liedjes hebben, geiten mee of geiten pleiten, hè? Geiten mee of geiten pleiten. En het geit wie het geit. De volgende fase. Ik zie nou planten, bunkers. Ik kon weer proberen te ontdekken wat deze uitbeelden. En een geiter. Een doek. Wiel. Ik denk dat het tijd was dat ze zien even nog die meetjes tot toeloopt. En eens kijken wat die uitbeelden, want ik kreeg het niet verzonnen. Nou ja, dan gaan we dat toch gewoon even naartoe. Maar ja. We hadden eigenlijk heel wat tekst en uitleg. Wilt je ons even vertellen, althans, als kijkers, wat je allemaal aan het doen ziet? De stufclub Kierewiet. En dat is de laatste Venlose stufclub. We hadden 4 plantjes voor ochtend in beheer. We hebben heerlijke smaken. Hier heb je de rijden van kwante druimen. De rijden van kwante druimen. En dan was ze even heen komen. We gaan nu naar de stufafdeling. We beheren die 4 planten. Je had nummer 4. Zodat even nummer 4. Er zijn heel veel planten druimen. En even achter het verdienen. Even buiken. Even hieronder. Even lekker buiken. Ja, wacht even, maar dit is geen wiet. Dit is een metasequoia glyptostrobilus in die plant. Dat is geen wiet. Ruik wel een beetje naar wiet. Wat zou ik het ruiken? Dit is een metasequoia glyptostrobilus. Vertel het maar verder. Hey, maar geen geld vragen onderweg, want die krijg je met de politie te maken. Ja, en zo wordt het toch weer alles duidelijk, hè. Door onze vliegende keeper. En voor we de officiële telling in de optocht weer vast oppakken, komt Wiel heet terug met allemaal wietzeutjes. Maar we gaan eerst nog even door een paar fasetoetsen en het heeft te maken toe met de rekentoets. Hier zie ik een declaratie staan. En dat gaat natuurlijk weer over de declaratie van Mark van Heijen. Hier heb je dat al gecontroleerd, want je kunt het natuurlijk wel beweren, maar het wordt wel eerst gecontroleerd weer. Hè? Nou nee, maar de controle dat laten we gewoon aan ons partij over. Die controleert altijd 100% in de eigen testalwaarde. Maar die controleren altijd. Ik heb alles gecontroleerd en ik heb de uitslagen al. Kijk maar heen. Uitslag, rekentoets, geflatst en ik krijg geen her. Geen her? Geen her, nee, zeker geen her. Onherroepelijk? Onherroepelijk. Dat is zo'n slomme jong.
Ja, joh. Echt een slimme jongen. Maar ik ben een examinator en we hebben geen meeleiding mee. Dat moet je wel een beetje doen. Ja, ik heb wat dreten. Maar ook deze vriendengroep de Klaas is weer prachtig goed gedost. En dat zien we ook met die mooie shotjes, met de kring die we bij ons hebben hier bij Jumbo Venlo. Dan kunnen we ook af en toe wat pleetjes van bovenhoed laten zien. En zo maken we een mooie combinatie van overzichtspleetjes met mooie details. En dan zien we ook weer die prachtige gesminkte meurtjes van die mensen. En het heerlijkheidsgedrag van deze mensen bestaat natuurlijk vooral uit dat ze een prachtige huid op hebben. Mooie creaties met een jokershaan op de noot. Dat kun je ons toch eens even uitleggen. Wat is nou eigenlijk heerlijkheidsgedrag? Ik is best een omvragen, maar... Monsieur, je bent toch ook met de groep? Ja, dat is wel waar. Maar ik weet het echt niet. Nee? Ik heb niet zo... Ga je ze achtervragen, je kunt ons dan terug, kunt ons dat vertellen. Ja? Ik zal hem afstellen. Niet het hoeswerk overdoen. Ja, het is een actueel thema. De helft van de Limburgers viert kennen van vastelovend. We hebben het alles gehad over de betrouwbaarheid van dit soort cijfers, wat ook precies de helft is. Maar het is dus wel een feit dat er altijd mensen zien die bal en die niet vastelovend vieren. En ze beelden dat heel aardig goed. Ze zien we de helft al van kwijt. En nou de helft ook maar mee? Ja, af en toe doen we de leuke helft en af en toe de serieuze helft. Welke is de leuke helft? Ja, wat denk je? Deze. Nou zien we hoe bundig en dadelijk zien we weer serieus. En zo is het natuurlijk ook bekijken, hè. Half carnavalesk en half serieus. Dankjewel. Ja, Joekskapel, Hulster Henke, die duiken toch altijd weer met een serieus verhaal terug in de geschiedenis. Over de Hulster Henke, inderdaad. In de 18e eeuw deed hij van alles wat God verboden had, maar op zondag had hij zijn beste kleren aan. En zo ging het sprankelijk goed als hij naar de kerk ging. Oké, op dat moment wordt de pastoor natuurlijk wel overvallen, maar zij richten zich vandaag op de zondagse kleren van Hulster Henke. En de zondagse kleren die hebben zij nu op maandag aan. Dus vandaar het motto, het zondagse pak aan op de maandag. Ja, Hulster Henke was toch een persoon die zo in Venlo Zuid, ook weer Venlo Zuid, een prachtige boerderie en daar heeft hij van alles uitgespeeld, heel lang geleden hier. Iets met zwarte truien en zuur. In ieder geval Hulster Henke was een beetje een hoogman en de Joekskapel die hebben zich naar die man genoemd. En dit is ook eigenlijk wel een beetje, ze zien ook een beetje weers en ze hebben meestal heel erg veel geluid. En ze groeien het er eigenlijk helemaal in een optocht. Maar overal waar ze spelen hebben ze het toch gedaan. Als Hulster Henke komt, dan gaat het er echt keihard tegen gedaan. En het komt misschien wel een beetje door Hulster Henke. Ja, want als ze komen zeggen ze, dan is de vastelovend sowieso de chicste tijd van het jaar. En daar komt ze voor. Dan leest ze een iets ander klemtoon op het motto van dit jaar. Oh, ik zie nog weer wat lekkers, Wiel. Ik zie nog weer allemaal lekkere dingen. Kijk eens wat mooi weer. En deze meisjes die zien ook alweer allerlei lekkere dingen te doen. Die hebben lekkere kutsjes in de aanbieding. Heel Venlo Bak. In navolging op het programma Heel Holland Bakt. En Venlo duidt goed mee met bakken.
cupcakes in de meest diverse kleuren. Nummer 45. Op onze primeur komen we in geur en kleur. Een nieuwe groep die dus uiteraard voor de eerste keer meedoet in de optocht. En ja, je kunt ze herkennen aan die mooie kleurenwiel. En als het de eerste keer de optocht is, dan zien we natuurlijk allemaal heel erg benieuwd. Ziet je? Wij zijn kwantzat. Ja, dat had ik begrepen, maar wie komt hier bij elkaar? We komen bij elkaar. Eigenlijk een vriendin van ons, was bij van een andere groep en we zijn eigenlijk eindelijk goed de groep geworden. Echt super. Gewoon bij jij gaan zitten met een kratje bier en toen kwam het idee. En toen kwamen we erin, toen dachten we, ja, dat is echt wel leuk om te doen, zo op deze manier. Ja, goed, ik hoop dat je heel veel jaren nog meegaat met hele leuke ideeën. Ja, dat heb je helemaal goed, dankjewel. Wiel, kosten ze ook een beetje ruiken, de dames, want die hadden allemaal oeje kloenje bezig. Hoor. Dat vertel ik je nog even nog. Oké. Nee, maar het zijn de hofdames, hè. Dat beeld is ook een beetje goed. Ja, en die hofdames, ja, een van de kenmerken daarvan was dat ze altijd een luchtkummer weer hadden. Hè? Ja, ik ben helemaal bedwelmd. Ik ben ook zeer onder de indruk en dat blijf ik ook, want ze komen nog altijd voorbij. Maar het is natuurlijk heel erg fijn om jonge, nieuwe groepen te mogen begroeten. Zeker als ze er zo mooi uitzien als deze dames. Ja, ze hebben de horende krullers gezet. En ze gaan ze lekker dan op door. Een prestatie voor de eerste keer. Als er dramatische dingen gebeuren in de wereld, dan is carnaval natuurlijk de tijd vastgelopen, de tijd om er op enige manier op de draak mee te steken. Ook hier weer, ik ben Charlie. Hier hoeven we verder niet heel veel bij te vertellen. De gelijkenis tussen Charlie Chaplin en het Plato in Frankrijk, waar de vreselijkste dingen zijn gebeurd. Mag ik vragen wat het probleem is? Nee, we hebben helemaal geen probleem. Het probleem is opgelost. Vroeger had ze zo'n tegendraadse raaf, maar tegenwoordig lust het eigenlijk heel goed. Dus ze eigenlijk hand aan. Karel, wat speel van? En je dacht als Cognito volks van een vastelovensvereniging toch niet dat hij even naar de raaf moet pakken? Ja, natuurlijk. Dat is een vasteloven. We moeten toch meer satire en optocht doen. Nou, dat doen we dan ook wel. Hè? Dat schiet er maar eens bij nu. Dat zal ik doen. Joekskapel, de Kusmulkus. Joetse jatsen, guur van het leven, kleur. Ja, en of de duivel met spul wil, Joetse jatsen, daar hebben we er een. Uit 74 is die al volgens mij. Een fantastisch liedje van, geschreven door Hannelore. En de huur het nog altijd een lekkere joenkeleer. En ook neven alle vlotte ritmische muziek stellen mensen toch nog altijd op prijs dat er een keer lekker gejoekeld kan weer onder de neer, doe het bijeen. En dan Joetse jatsen. Ze hebben nieuwe pakjes, de Kusmulkus, en die ziet er weer schitterend uit. En wat ze ook nog niet hebben moeten maken, tenminste een stuk hebben moeten aanbouwen, dat was aan de wagen. Want afgelopen jaar zijn er weer een paar Kusmulkus bijgekomen. Ja, dit is natuurlijk ook weer een fenomeen in de joekskapellenwereld. De complete dames joekskapel die zich op deze manier presenteren. Ja, dat is een verrijking voor de optocht. Ja. En het zijn voornamelijk dames die hier spelen. En dat maakt het natuurlijk ook alweer heel bijzonder. Hè? Ze zit trouwens op zoek nog een dirigent die deze 22 vrouwen die een toon kan houden. Dus als ze nog behoefte heeft, meld ik even bij de Kusmulkus. Je zal ermee moeten leren leven. Ja. Maar het liep ik wel heel bijzonder, joh. Ik weet niet of we wel überhaupt in een woord kunnen.
Ja, hij is de leukste toes. Op de deur klinkt nou, hè. Dat is een uitdrukking die we allemaal kennen hier in Venlo. Zij hebben de vastelovend in haar hart gesloten. Zij hebben de vastelovend in haar hart gesloten. Ja, dat denk ik dat het voor veel mensen geldt. Hè. Met vastelovend dat roept ook altijd weer herinneringen op. Van jong, wie ze oud. Iedereen vult dat een beetje zo, hè. Vastelovend, de mooiste herinneringen die ze eraan is. Wie ze nog een klein manneke of een klein vrouwke was. Wie dat ze al wat ouder was. En iedere keer komt hij gewoon weer terug. Ze hebben allemaal hertjes bezig en we kunnen in die hertjes kijken. En dan zien ze dus de mooiste herinneringen die zich bezig draaien. Dat ook speciaal op de kinderen die in beeld komen. Die hebben hun eigen hertjes geknutseld tijdens een werkmiddag. En ook uur vastelovensgevoel kunnen ze zien. Hier zien we zo'n hertje. En door zien we zo'n kindje. Hij heeft dus helemaal zelf gemaakt. En dat is natuurlijk een heel mooi idee. Kwam idee om dat zo te laten doen voor de kindjes. De groep met wagen het Hiering op de box. Deze meneer heeft duidelijk interactie met het publiek. Hij heeft een kuffertje bezig. Kijk heel even wat er op het kuffertje staat. Ik kon het net niet lezen. Maar daar hebben we onze vliegende reporter voor. Stond er Jos van Rij op. Wiel, kijk eens even wat die man op zijn kuffertje stond. Ik zou eens gaan loeren. De tips en trucs voor de sollicitatieprocedure van de burgervader. En er moest er altijd voor zorgen dat de telefoons niet afgeluisterd kunnen worden. En als dat wel gebeurt, moet je die vriendje bij je Nexus bellen. Dat hij de stroom eraf zetten. En dan een burgervader zoeken. Mag ik ook even onderbreken? Als het in Urumung niet lukt, moet het dan in Venlo lukken? Nou, in Venlo lukt het altijd. Wie zuur? Nou, in Venlo zien ze nog het slimmer als Urumung. En wat ze, er zijn zoveel mensen vandaag. Want ik zeg tegen mijn vriend van Paul, ik zeg als ik dan toch hier ben, dan kan ik ook nog even wat stemmen bij elkaar krijgen. En een paar contracten afsluiten. En een paar contracten afsluiten, ja. En dan maken we ook een heel mooi outletcenter hier in Venlo. Als je nog reclame hebt gemaakt, kunnen we weer straks bij jou afrekenen. Joh. Dat is geen probleem. Wij holen alles uit de kast. Zoema voor de jen, ziet je nu in beeld. We hebben een mooie kast gemaakt, 3 kes. Daar holen ze alles uit. Oh jee. Ik zie al wat pikante details hangen, joh. En dan links in beeld zoeken een aantal dames die niet kunnen winnen aan de route. De nieuwe route van Jokers sinds vorig jaar. En die lopen gewoon nog de andere kant door. Dwars door de groep van de druimers hier. De druimers die gisteren ook in Blierg al meededen. En die druimers die zien ons weer een vastleggen in kleur. Ze zetten ons op een virtuele foto. En door de mensen door een bijeen te zetten creëren ze een sfeer langs de kant. Een groepsfoto, een stagefoto of een duofoto. Als ze kunnen druimen, ja, dan kunnen ze zich alles voorstellen. En de grote camera die ze bezig hebben, die is precies 3,7 meter hoog. Het heeft ermee te maken dat hij net door de brak hier kan. Of onder de brak door hier, moet ik zeggen. En als ze er doorheen gaat, dan zou het foutse boel zien. De druimers. De engel op zoek naar de kerstmeert. Ja, Geer van de Veer. Als hij nog geen mooi pek scheet, dan weet ik het niet meer wil.
Ja, die kerstmeer in Venlo, dat waren die vullen. 14 dagen en dit is er niet. Dan werkt 82, ik kan ook niks doen, maar ik zat er eerlijk voor, zeggen, willen ze me dat terug? We beginnen dadelijk al wat te zingen, maar het is nog een echte levende dingel. Hè? Ja, ik wil ook zeggen. Ik ga ook de kerstmeer zoeken. En ik vind ze gegarandeerd hoor. Ik ga de kerstmeer zoeken en de kerstmeer komt alweer, dat zie je wel hè. Maar het mooie is natuurlijk dat Jokers goed geregeld voor meneer Geer van de Veer. Dat op toch zuur gelachen heeft dat het bij hem bijna op het eind is. Bij mij voor de deur stappen, dat vind ik geweldig eerlijk gezegd. Dat is geen Wacht even, maar Jokers heeft wel afgesproken met Geer van de Veer dat er nog minstens 10 jaar doorgaat in de optocht. Ik ga door te denken in de bekend. Ik heb de fietswagen geschaafd en ik kon fietsen en ik vind het leuk om te doen, dat gaat geweldig. Geert, maakt wel moois man. En nadat we Geer van de Veer even gesproken hebben, komen we naar de sokkerkeurkes. Ja, die kennen we ook wel. Zij zeggen de kop is eraf. We moeten letten op uw magische pakken en uw cupjes. Vorig jaar hebben ze de vuurde opgehaald als jonge garde van de sokkerkeurkes. En dit moet in 2015 nu een vervolg krijgen. Ze kunnen nog vorig jaar dan ook zeggen, de kop is eraf. Ze doen voor de tweede keer mee en dat is leuk gevonden. Nou, de sokkerkeurkes hebben, dat is de heugjes, de oude sokkerkeurkes, hebben toch de geest doorgegeven en de creativiteit wat de sokkerkeurkes altijd in de optocht gebracht hebben, waar ze zich ook altijd in onderscheiden hebben. Die deden er altijd wat erachter zo. Dat hebben ze ook doorgegeven aan de jeugd en die hebben dat perfect opgepakt. En we hopen dat ze eigenlijk ook die traditie van de Aldo weer tussen heugjes, sokkerkeurkes, linkte van jaren in de Venlose optocht voort kon zetten. En dus juist het bewijs, het is weer bijzonder. Het is goed doordacht en het ziet er goed uit. Dus ja, het is een open deur met de jeugd in de toekomst. Kijk eens wie leuk die dat doet beelden. Hè? Ja, we hadden al eerder gezegd dat hij na de raaf van wat losmaakt. Nou, hij ook weer. Nee, geen een raaf en geen een haan. We trekken de veren van onze vogel aan. En het klonk ook nog eens een keer met andermans veren. Kortom, was ze als soort underground vereniging al allemaal mee teweeg kunt brengen in de Jokersoptocht. En dan komt er een hele grote groep aan. Dat zijn de kleine kaneltjes. Ook al jaren vertegenwoordigd in de optocht. Ze hebben dit keer gekozen voor het thema van een soort Joeks Express. Ze gaan dan ook weer in een trein door de optocht hier. We gaan weer in een trein dit jaar. We scheiden niet meer uit. En bovenop de trein daar zit ook de machinist met zijn fluitje. Ja, de kleine kaneltjes is toch wat bijzonder. Ze bouwen de wagen alleen maar voor de optocht op Moondag. Want er is geen andere optochten mee. En, dus ze zien heel exclusief alleen maar in de optocht van Moondag. Ja, ze hebben ervoor gekozen. Ze zeggen we willen alleen dit optocht doen. En dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Want ja, als ze toch al in de wagen hebben gemaakt, kunnen ze natuurlijk ook hier optocht doen. Maar ze kiezen zuiver alleen maar voor de Moondag optocht in Venlo. Oh, kijk eens wat een prachtige creaties weer hier in de optocht. Maar Mitch, wat ziet geen moei. Gans in het maagdelijk wit. Maar dan toch weer een beetje kleur erin. Met het blunken wat je in de hand hebt. Ja, dat ziet van afstand al, ziet het er al geweldig goed. Maar als het dichterbij komt, wordt het steeds mooier. De foto. Heerlijk. Komt eraan. Het vuurjoch komt eraan. Kijk eens, we maken plaats voor het vuurjoch. Dit maakt ons helemaal gelukkig. Dan wissen. Ik heb had een vogel en de kin kost fluiten. Oh, wat erg. Ja, joh maar jong.
Ik hoop dat ze er dan nog een lekker stukje vlees en over is. Ja, nummer 2, van de liedjes over bij Jokers, hè. Ik heb een vogel. En dan hebben we het toch weer over die liedjes hebben, joh. We blijven eraan, joh. Dat is heel toevallig, denk ik, joh. Ja. Als ze er even over begint, zo zullen ze overal terugkomen, hè. Joekskapel, Singeleboom trekt nog aan ons voorbij. En die hebben een mooi liedje over het vuurjaar. Dat duidt om het vuurjaar. Ja, en Singeleboom is toch voor mij, we houden op die kist dat het Vasseloven is. Het is toch een uitdrukking, er zit alles in, hè. Op de parade, de paradepeertjes. Die lopen voor de 5e maal in 2015 als totempool. Nou, en dat zien we inderdaad, hè. Allemaal in een totempool op de kop. Ze beelden uit een Vasselovenstam uit Wietweg van Venlo, die hele grote opdracht kan lopen. En ze gaan op het liedje van de Joekstamtam. Dat hier natuurlijk ook bij een totempool. En de paradepeertjes. Kan niet missen, die hebben hier een toetswedstrijd. En daarom doen ze nog een paar dansjes hier op de parade, zodat ze via de Jorenstraat de optocht richting de statuut gaan volgen. Het liep lekker druk neem de kant. Het is iets keuler geworden, maar het is perfect werken nog altijd. Dus ook de paradepeertjes die krijgen de volle aandacht op het punt van de optocht. Zo bent de harmonie fortissimo. Breid uit door over de parade. En wie we daarvan heel gewend zijn, mooi aangedaan. Mooi strak in het ritme. En wat heel bijzonder is, de harmonie fortissimo bestaat dit jaar 60 jaar. 60 jaar jong kon ze een jubileumjaar vieren. Er zullen natuurlijk in Venlo nog heel erg veel van gaan huren. Fortissimo. Het bekende concert, wat nog altijd al jarenlang heel veel tevreden klanten trekt. Mensen gaan er met plezier naartoe, gaan genieten van echte Vasseloven muziek, maar ook harmonie muziek gebracht door Harmonie Fortissimo. En nu gaat het boom boom en nu krijgen we dadelijk een heel stuk mooie muziek te huren van Fortissimo. Ik wens u natuurlijk alvast een ontzettend fijn en succesvol 2015 toe met een 60-jarig jubileum. De groep alweer voorbij lopen. Half van een leven zin ik toch op het beetje storm. Allemaal de puntmuts op.
Bluntjes op de stek. Lopend door de Venlose optocht. Ze zijn toegevoegd op het laatste moment. Ze stonden dus niet in de route. En ze komen uit Blierik over de brug en brengen een ode aan Marius Suiker. En dat doen ze met Vivoren. We zijn heel erg blij dat ze toch de moed hebben genomen fijn in de optocht in Venlo mee te gaan. En ook op deze manier, ze hebben toch nog een nummer gekregen, nummer 54, om toch over de brug te komen en hier de ode te brengen aan Marius. Goed bezig mensen. Oeh, wat zien we hier weer van een mooie wagen. Oeh, dit is een brand. Zie ik het wel. Nummer 56, Snippenurke. Kijk eens, kijk ons wie een lopend vuurke gewoon. Een lopend vuurke, een vuurke. Het heeft weer met vlammen te maken. Het is een groot bonfeest. We zoeken ze gisteren ook al in de Blierikse optocht. En het vuurke hebben ze gewoon brandend gehaald over de brug naar Venlo. En hij ook gewoon ze net zo vlammend door de optocht als ze dat gisteren al deden. En de kindjes die mogen allemaal lollies delen, dat is altijd leuk hè. Ja, en snipperneurtje, dat tijd weer eigenlijk, het is een heel oud woord, met een Venlo geboekt wordt. Je kunt zeggen, dat komt op snipperneurtje, dat komt op het allerlaatste moment. En ook snipperneurtje was een van de allereerste joekskapellen in Venlo. Wat ik straks al zei, 40 jaar geleden of zo, die allemaal opkwamen, waar onder andere ook snipperneurtje, een van de eerste joekskapellen. Die hadden ze hadden altijd een gezicht zwart geverfd en zo'n strooien hoofd op. Dat hoort dan bij snipperneurtje. Waarom weet ik eerlijk gezegd niet meer. Maar het is toch ook weer een greep in het verleden. Ja, de selfie hè. Dit blijft populair. Zelfs met hele oude fototoestellen zijn er geprobeerd een selfie te maken. Wie willen ook op de selfie? Zelfs de bejaarden doen mee. En wil jij dus kijken of dat een beetje gaat lukken door bij die jongens. Hier, mag ik je vragen, zit je nog wel van deze tijd met dat ding? Natuurlijk. En mijn zoon heeft gezegd, ik is zo goed zelf. En dan kijk ik dat aan. Waar is Piet dan? Wat beleef? Het is zelf en waar is Piet dan? Hey, het is zelf. Wist ik Piet? Ik heb gezegd, pap, probeer het maar eens. En het lukt me ook nog. Ja. Eigenlijk wel. Zo zijn goed door op pad en kijken. Allemaal. Wat niet te veel flitsen, want dan wordt de zenuwachtig van. Hè? Ja. Ja, dat ze jarenlang met een hele grote vereniging is meegelopen. En de Vincent Tiet hem wat kleiner, wat rustiger, wat intiemer te Vasteloven te gaan beleven. Dan split ze zich af en maakt ze er gewoon een nieuwe vereniging van. En dat hebben ze hier gedaan. Dat is vriendengroep 11 de Gek zelf. Ze vonden het allemaal wat massaal worden bij hun vuurclubje. Ze hebben er prachtige momenten beleefd, dat willen ze toch wel even benadrukken. Maar ze hebben nu vooral als doel samen door het jaar hier en met de Vasteloven plezier beleven op een ludieke manier. En dat hebben ze dit jaar gedaan door er een soort dweilorkest van te maken. We noemen dat hier in Venlo gewoon een joekskapel. Maar zij dweilen, en dat is wel heel erg letterlijk, dweilen door de optocht hier en strieken er ook nog een beetje bij. De ene striekt, de andere dweilt. Het striek- en dweilorkest van vriendengroep 11 de Gek zelf. En dat doen ze nooit in mineur trouwens. Maar altijd in majeur. En ook mineur heeft weer met muziek te maken. Ik weet niet zo wat muziek is, maar mineur is een toersoort. Ja, even voor die. Ja, dat zeg ik. We doen het in majeur, dat is wat positief. Dus ook dat ze een toersoort, in mineur toch iets majeur, iets positiefs te maken. Dat bedoel ik. Chapeau voor deze mensen. Ben jij ingeklatst, staat toch? En dat is nummer 58 in de optocht.
Ze hebben prachtige pakjes aan, zoals je net al even in beeld zag. Gans zelf gemaakt door een aantal leden van u. En het kerken in beeld ook allemaal zelf gemaakt. Zien ze natuurlijk heel groot op. En ze fladderen als een soort vlindertjes door de optocht hier. En dat is ook hun motto. Met als vleugels geven we de optocht kleur. Ze noemen zich Bijeengeklats. Lopen voor het derde jaar mee. Dit jaar met 4 keer 11 leden. En voor het eerst ook 3 blagen erbij. En die zorgen ervoor dat de vereniging blijft bestaan natuurlijk. En zo gaan ze van bloem naar bloem. En langzaam krijg je heel het idee dat het voorjaar is begonnen. Ja, wie als verslaggevers van de Nummerop die vroeg altijd aan de vereniging om ze even wat informatie op te sturen. En als ze dat dan aan de hete haspel vroeg, dan kreeg ik toch een bak onzin te huren. Daar kan ze helemaal niks mee. Dus wij zeggen gewoon, dit is de hete haspel. Ze waren op Lowlands, we zijn een keer in Carré geweest. Door blijkt dat een van die beelden van Carré die we op de Nummerop hebben gebracht, dat is ook zo'n bloed en kondenbeeld. Ik weet niet of ze zich dat nog kunnen herinneren wil. Maar door worden ze nog steeds wel achtervolgd door die beelden. Ja, dat krijgen ze ervan als ze dat soort dingen thuis. Maar wat ze in ieder geval heel goed kunnen, is een lekker stukje muziek maken hier in de Venloze optocht. Kijk, en het is natuurlijk als er een haspel waar de stroom erop zit, als ze dit maar goed op drijven, dan gaat het geen maar fout, dan gaat hij heet lopen, dan wordt hij warm. En door zullen ze wat een hete haspel eten, totdat ze dus zo'n enorme inzet, er komt zoveel energie vrij als ze gaan peulen, dat ze dan ook een hete haspel voor uit mogen beelden. Ja, leuk. Er moest wel natuurlijk nogal wat geluid produceren, om te zorgen dat ze er namelijk weer walkings maken. En dat doen ze nog altijd op hun eigen joeksmobiel, hè? Ja, op een hoog niveau, letterlijk. En het leuke is dat ze zo hoog spelen, kunnen ze ook echt de muziek laten stralen over de ganse stad. Heel veel straten, links en rechts ook. Als het maar hoog genoeg zit, dan bruigt dat ook een heel stuk verder. Dus dat is wel slim. Comments voor wij brengen ook zeutigheid en kleur. We hebben het over de vriendenclub. Geit niet, bestaat niet. Zo'n de rugbyclub, de Wallabies, die kennen we allemaal nog wel van vroeger. En ze zijn inmiddels uitgegroeid tot een enorme grote groep. Waarbij de kindjes de lollies uit mogen delen. Want ja, het gaat over zeutigheid. Dat zien de lollies natuurlijk. En de kleur, ja, daar hebben we niks aan toe te voegen. Dat zien we hier. Wonderschone pakjes, die komen door de binnenstad in de vorm van een cape. Maar met een waanzinnig fleurig kleurtje. Ze zien natuurlijk ook gruus op de zelfgemaakte huid die ze hebben. Een mooie pruik met er van alles opgefispernuld. En Wiel staat er al bij om dat eens van dichtbij te gaan bekijken. Vertel eens, jij niet bestaat niet. Je mag wel lollies uitdelen. Ja, dat mogen wij. Ja, maar wij mogen het, hè? Van iedereen eigenlijk. Van iedereen wel? Ja. En vinden mensen dat ook leuk onderweg? Ja, tuurlijk. Ja? Ja. Ik laat ze graag in mijn run. Ja, ze zien ook. Met het begin van de optocht. Ja, iedereen is zo enthousiast en alle lollies zien spontaan op. Ondanks dat ik had geen van dingen naar lolly gehad. En toen ben ik een beetje te beuken daar. Ik kon zonder lolly naar huis toe. Ja. En misschien kist er van iemand anders nog een paar lieren. Kijk, er nog wat over. Mag ik van dingen naar lolly? Ja? Einde? Dank u wel. Die ga ik echt bewaren, jongens, morgen. Van dich ook? Nee, dat begon niet schilderen. Ik kon lekker een lolly in. Zelfs Wiel zit al aan de bedelstaf tegenwoordig. Dat merk ik wel. Die moet echt smeken voor een echte lolly. Maar nou heet dat er een. Zo blij als een kind, hè? Zo blij als een kind. Ja. En normaal had het dit groepje trouwens al heel snel hun motto bijeen. En dit jaar heeft het allemaal wat langer geduurd. Maar kijk eens wat ze toch weer voor elkaar gekregen hebben. Prachtig, jongens.
Ja, dus bijna denken dat ze niks anders meer kent dan alleen op wintersport gewoon als ze niks met de vasteloven dus. Maar ik denk dat het net zo leuk is om de après-ski die iedere keer maar weer in een optocht te brengen. En ook deze jongens van een kwestie van geduld, wie ze zich noemen, die gewoon met het motto, we hebben onze après-ski door de laatste snieën. Hey, gezellig après-ski en door de optocht. Het is een kwestie van geduld. Ja, dat we dat toch weer even liefjes hebben. We kunnen er even bezig blijven, maar het veld wel opwiel, joh. Komt helemaal goed. Het komt helemaal goed. Kijk ze door en springen. Ze hebben in ieder geval lol in. Net als de meeste toeschouwers hier langs de kant stonden we hier inmiddels al 3 uur neer voor de optocht. Maar gelukkig vullen we het, ondanks dat we het allemaal al een beetje koud kregen, toch een beetje warm worden. Want we vullen vuurtjes neer van ons heer trekken. Kom eens vuur, daar hebben ze ook weer iets mee gedaan. En dan hebben we het over de splintertjes. We komen voor het vuur. Achteraan riet in een grote brandweerwagen, die zit genoeg in beeld. En die is op zoek naar die vlammetjes die verderop vuur op in de optocht lopen. En tussendoor proberen ze ook nog eens een keer een jokershaan op een luchterpool te redden. Want hij durft niet van zichzelf naar onder te roetsen. Maar ik vind het wel behagelijk om heel even van dat lekker vuurke te genieten neer voor de kant. De splintertjes zien dit. Dat is het voordeel van enthousiasme. Dat sloot op zich al weer op de hoed. En daarbij, als er ook nog eens een keer vlammetjes op de kop is, dan gaat dat dubbel op. Mooi te zien, zo'n groep helemaal gemêleerd, van groot bis klein, alle leeftijden, dwars door elkaar. Het is natuurlijk heel fijn om papa en mama te blagen en eventueel een opa en oma erbij en dan gewoon een ontzettende schone dag van maken. Ja, gebouwd is de wagen trouwens weer in een optochthal op het kazerneterrein. En ja, als het over de splintertjes is, dan weten ze wel waar die vandaan komen wil. Dan komen die oorspronkelijk goed café de Splinter, maar met de vasteloven zijn die op veel meer plekken te vinden. Er wordt weer gehos en gedanst door de stroot op de parade. Ik zie hier weer een fantastische groep aankomen. Wil, ga eens kijken wat die doen. Een mooi motto, de beste GHB of niet. En als ze juist komen, dan ziet je er heel GHB, hè? We zitten er GHB. Ja. En ze zich al de hele weg opgespit. Ja. Met ze nog weren, dus ze nog heel weer, hoor. Nee. Ik zal je vertellen, als ze hier door een stukje verder gaat, tussen dat hoes, door hem heen, en dan zijn allemaal mensen door zich te zweeën. Oké. Dus toch ook zweeën, hè? Ja. Veel plezier nog, hè? Ja. Het zien de kinderen die huren bij Neet Neulen. Gisteren een Blierk deze ook al met een optocht mee. Ze hebben weer een prachtige wagen gebouwd. Ze hebben een kans niet onderstel. Dan zien ze weer mee begos. Dat hebben ze tegen de weg gehaald, dat onderstel. En op de wagen hebben ze weer een fantastische creatie gemaakt met veel beweging in de poppen. Die sprekende kleuren hebben. En ze gewoon al zingend en swingend door de optocht. Ze hebben trouwens een liedje van een oude Jokers CD als thema gepakt. Dat komen we toch weer door op Trucwiel. Schat er mij nog een in en ik vind dat krijg lekker. Ja, het was een andere, een beetje een onbekendere. Maar die zullen we vast en zeker zo meteen wel op de wagen huren. Neet Neulen dus. Fantastisch dat ze ook hier weer in Venlo meedoen. En terwijl we Neet Neulen een prachtige act nog zo gedaan, zien we hier de wagen waar natuurlijk wel heel veel manoren in zitten. En Neet Neulen heeft stuvertje gewisseld met de Joekskapel Schuttemleeg. Want ze hebben op de een of andere manier zien ze elkaar voorbij gegooid of zo. In ieder geval, ze hebben een andere volgorde. Hier komt nou Neet Neulen en daarachter komt Joekskapel Schuttemleeg. Dat is alle duidelijkheid.
Ja, dit is zo dadelijk dus scherm leeg. Maar daarvoor zien we weer een paar faatsen. Ja, de jurering heeft altijd natuurlijk mensen die het er niet mee eens zijn en mensen die het er wel mee eens zijn. Maar waarom dan een vinger in de pap? We hebben toch een hele goede vakjury? Ja, dat is ook waar, en daar twijfel ik niet aan. Maar toch, altijd is er een beetje ongenoegen. En wij hebben gewoon voor volgend jaar het winnende liedje al geschreven. Dat is al klaar en al. Maar we willen wel winnen, Geer. Dus laat het door dat we nu eigenlijk een beetje invloed moesten krijgen in de vakjury. We beginnen eerst met een vinger in de pap en daarna gaan ze gewoon netjes. Dan. Goeie volgen. Maar bij wet krijgen we nu juist de goede invloed om te winnen. We zien hoop op. Het zou leuk zien, scherm leeg, als je nu het volgende nummer gaat inzetten. Dankjewel. Het leven, zeggen we straks al, kan één groot theater zien, maar het leven kan natuurlijk ook één groot circus zien. De Knoeverkes bestonden 11 jaar dit jaar en ze hebben een extra joeksig thema gepakt dit keer. En ze dachten van, laten we eens gewoon er een circus van maken. En dat doen ze dus ook. 11 jaar Knoeverkes is één groot circus met diverse acts. Als we goed gaan kijken, dan zien we springveren, deksels, koordansen, acts met ballonnen. En wie wil er het zien van weten? Mogen we even meeluisteren wat Geen net allemaal riep? Wij zien dit jaar 11 jaar Knoeverkes. We staan hier 11 jaar en dat is natuurlijk één groot circus. Vandaar onze geweldige act. En hier onze eigen knoevelier, Selina. Dan komen we hier. Hey! Maar toch kijk je gruis op die, dat heb ik nog nooit gezien. Nee, dat is toch ruig, hè? Dat is ook wel uniek al. Best tegen een mooi knoeverke. Ja, dankjewel. En dan nog fijn over de kop ook. Ja, ook daar nog eens een beetje vermeugen, maar ze komen er op toch door. En hadden we dat de ganse op de vol? Ik hoop het. We zien 11 jaar Knoeverkes, dus één groot circus. Ik heb de hand boven dadelijk. Nou, daar gaan we zeker nog even van genieten. Wiel, duist ik de Hans nog eens even door misschien dadelijk. Of kijk ik dat niet lukken? Ik ben bang van eten, jong. Nee. Leuk idee. Dat was spectaculair. Het is ook wel leuk dat hier jong en oud goed meedoet met elkaar. Normaal hebben ze een dansje trouwens. En dit jaar hebben ze dus een prachtige act. Vanwege hun jubileum 11 jaar. ...66 is het nummer wat we nu in beeld zien. Freaky en onverwacht een vastelovensnacht. De wagenbouwgroep boeit niet hoe het Veldense land, het land van de Weulens. Het kan best zien dat je ze nu voor de eerste keer ziet, maar ze lopen al in diverse optochten hebben ze al meegelopen. En dat is ook prima zo. Maar het blijft ook iedere keer weer prachtig om naar te kijken.
En ik weet zeker, al zit je ze over de derde keer op Umbrel Venlo televisie, dan zie je toch net weer allemaal andere details. Kijk maar eens heen. Weer heel mooi goed gebeeld. En ook op de wagen, die er weer aankomt. De kind zich verkleien, wie ze wil, van horen dat ik dan goed. De grote ontwerper van Broeitneer, heel bescheiden altijd, dat we er midden tussenin. Maar het is weer een schitterende creatie. Waar werd die inspiratiebron? Ik heb in de spiegel gekeken. Ik had eigenlijk gehoopt dat ik dit zou treffen, want ik denk, dit staat voor mij, maar dit is er weer. Dat heb ik wel weer goed, hoor. Het is toch ontzettend moeilijk om ieder jaar te verbeteren ten opzichte van andere jaren. Oh nee, hoor. Als ze een zieke geest is, dan is ze een vreugd voor het leven. Wat zullen ze nou andere ontwerpers mee willen geven? Want er zijn natuurlijk heel veel mensen die best een wagen zullen willen bouwen, maar dat niet 1, 2, 3 kennen. Wat zullen ze mee willen geven als basis? Gewoon beginnen. Niet bang zijn. Gang uit volgen. Begin voor pad in de garage. Pak een stuk piepschoen, een zaag, een kippengaas. Maar niet uit. De kast van alles. De kast zal iets leuks maken. Kijk naar de paarden, die doen dat ook. Die pakken gewoon een stuk oude kinderbox. En dan zitten die ineens achter tralies, want ze doen er zilververf op. Heeft niet moeilijk te zien. Gewoon doen. Proficiat hier. Ja, zo zussen maar wil. En een man van weinig woord. Dat zijn de meest creatieve mensen. Die maken er gewoon een fantastisch schouwspel van. Daar moesten we er nog altijd even goed pikken. Ja, het is misschien de echte kieker opgevallen dat de motor voor de tweede keer in de optocht zitten. Dus we hebben gewoon beurtjes verwisseld. Nu nummer 67. Wie zit dat wiel? Ja, weer een goede man die onder de grond doorgegaan en hebben zich daar achteraan gesloten in de optocht. Maar dat is op verzoek van Jokers geweest. De grond die al direct in het begin mee om de mensen even de weg van zijn stiemung te brengen. En nu mogen ze dan weer spreken voor de echt mee. Ja. Dus dit is heel echt een nummer. En ze zien nog steeds net zo levendig als in het begin wie ze langs trokken. Niet van niks dat die dus 2 keer de optocht doormogen. In totaal dus 14 joekskapellen in deze optocht. We hadden 8 wagens, 27 groepen, 23 wagens met groepen en 10 keer in een vreemde groep of een vreemde club. Dat allemaal zonder telmachine. Goed. Precies. De grote optocht van Jokers nadat zien eind. En dat kent ze altijd weten als de toekomst van Jokers en ons verbetering. Jokers toekomst inderdaad. En Wiel, er was ook iets bijzonders mee hè, afgelopen zondag. Ja, Jokers toekomst was altijd iets bijzonders bij. Het is gewoon een club die al heel lang bestaat. Die zit in het Oud-Wijshuis. Organiseren door gigantisch veel voor de jeugd. En de tak van Seloven, Jokers toekomst, die zien vanaf afgelopen zondag zien die bij het grote Jokers onder dezelfde paraplu gekomen. Er is op het stadhuis zondagmorgen, net even voor het inscheten, is er een geweldige ceremonie heeft er plaatsgevonden met prachtige oorkondes, met zegels, alles drom en dran. Door alle notabelen ondertekend, zelfs de burgemeester heeft het mee ondertekend. En daarmee is Jokers toekomst vanaf vastgelopen zondag officieel onderdeel geworden van de grote Jokers. Het heeft natuurlijk heel erg veel voordelen, want alle commissies die nu al voor Jokers werken, kunnen ook voor Jokers toekomst werken. En die gaan dat met liefde en plezier doen, want het is gewoon een visitekaartje van Jokers, om zo'n Jokers toekomst te hebben, die te mogen hebben. Kijk, en prinses Samantha is alweer fijn aan het meezingen. Wat zou je in een optocht zien zonder muziek? En ook hier zien we weer een groot muziekgezelschap Wiel. Ja, de Koninklijke Harmonie. Oorspronkelijk dit eigenlijk het Koninklijk Philharmonisch Gezelschap.
de oudste HAVA-vereniging die Venlo Rieg is. Een harmonie. En dat zie je ook trouwens aan de klarinetten voor de mensen die niet zo goed onderlag zijn in muziek. Fanfares hebben bugels en harmonies hebben klarinetten die de melodie spelen. Maar de harmonie is een hele oude vereniging, wie gezegd. En spitsen zich ook ieder jaar geweldig om in de optocht mee te gaan. Want ze hebben toch een beetje die gruursigheid. Ze kunnen allemaal doen en laten wat ze willen. Maar wij, als harmonie, zijn toch de oudste vereniging van Venlo. En niet alleen de oudste, maar ze maken ook van fantastische muziek erbij. En dat duurt geen nou, hoef ik ook allemaal niet uit te leggen. Je kunt ook gewoon zelf huren, ons eigen harmonie. En dan huur ik inderdaad ook de klarinetjes. De apotheose van een optocht, die zien we hier in beeld. Wiel, het is zoiets. De noerigheid is een aantocht. De noerigheid is een aantocht, maar we kregen eerst nog de Jokers rood van 11. En dat is dit jaar toch wel een bijzonder punt van aandacht. Er zien van de 11 raadsleden zien er 3 die vanmiddag voor de laatste keer door de stad trekken in hun functie als lid van de Raad van 11. En dat mogen volgorde links Ruud Brunke, voorzitter van de technische commissie. Dat is rechts even daarboven Tom Lambers van de Joekscommissie en van de Rie-en-Tractiecommissie is dat de heer Aars. En die gaan afscheid nemen op het eind van deze optocht. Stappen ze van de wagen af en gaan dan als natuurlijk gewoon de echte vastelovens vierders verder. Ja, dan komen die mensen voor in de plaats uiteraard, die werden geïnstrueerd. Maar dit is toch een bijzonder moment voor deze mensen die al jarenlang op die keer hebben gestaan en heel veel energie hebben gestoken in het gezelschap wat Joken zit. Kijk ze nog maar eens goed aan. Jules Aerts, Ruud Brunke en Tom Lambert. En voordat we inderdaad aan het einde van de optocht komen, hebben we natuurlijk nog weer een stukje muziek van de fanfare. En wat hebben die ook weer schone tekstjes aan. Gans in stiel. Dank u wel. En af en toe wordt er ook wat getankt, zie ik. Kijk. Dit wordt een geweldige ervaring zien. Bij alle punten is dit de top van de ganse Barcelona. Ook voorop. Ja, absoluut. Dick Westbier is weer met mij te mogen maken, maar het gaat alle perken te boeten. Maar welke perken? Want het gaat nog heel ver door. Wie tot de levende stadhoes, tot de ganse stad heer. Wie vindt je dat je dit allemaal mag doen? Want het is mogen doen, hè? Ik heb altijd wel gedacht dat ik van al die verhalen wel begreep wie het in elkaar steekt.
Maar als ze op de wagen stijgen en de trek stond dan op in Venlo, dan is alles wat ze van tevoren gehuurd hebben vergeten. En dat is een volstrekt unieke ervaring. Het is schoenbeurt met ons nog een lijn. Wat geniet ervan. En dat doen ze zeker. Hè. Kijk, ze springen door. Ons racepan van 2015 van Jokers. En natuurlijk klinkt de raaf tot aan mee. Hè. Ja, de Noorgeit gaat je een zegentocht voorzetten door de binnenstad van Venlo. Kleurrijk, met heel veel mensen even de kant. Het vindt ontzettend veel enthousiasme, dat hebben we hier op de parade al gemerkt. En dit was een optocht van Venlo. Ik ben ook erop wijzen dat je heel ook natuurlijk de optocht van Tegelen ziet. En natuurlijk morgen gaan we de boerenboel opdoen. Geer, wie staan? Maak er een mooie overstand. Geit vliegen 11 dagen. Wie sterft?